van de Brug in Drachten, Snits en het Jervingen. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat je erbij bent. 3 uur lang muzikaal vertier. Bij een heel soort verskaten artiesten. Want we eindigen met Ronnie Ruisdal. Dat zal Polonaise worden. We hebben een jazzduo. Ladybirds hier in de studio. Daarvoor hebben we nog de presentatie van een langer project. Zit ik er voor maar even bij Boudewijn de Groot in het Friesk. We halen muzikanten. Bijna alle muzikanten. Op 1 januari. Die koeien hoort net helaas hier in de studio. Ze zullen optreden. En Boudewijn de Groot is hier zelf ook. En ben heel benieuwd wat hij ervan vindt. En we zetten aan Zuidijn bij een geweldige band. Ik denk dat ik alle muziekervarings hier bij elkaar optel. De koer de 250 kom hier ik bereiken in ieder geval. De Heigende Herten. Een beetje dankzij de man die het naast besteedt hier, Rijn Vallingen. Want Jim hebben een feestje met je al organiseerd komende snijn. Wat speelt er nog meer dan je naast deze man? Nou, dat is zoek even zien laten. Ik heb altijd de poster even met. Niet dat er wat aan mijn geheugen markeert hoor, maar we beginnen aanstaande zondag. Beginnen we in de Groene Weide in Bolzert. Beginnen we met Eddie and the Phantoms. Dat is een tribute band, Cliff in the Shadows. Zowel instrumentale, maar ja, ook met Cliff dus. Hè. Dus ook met zangwerk. Zodra de Phantoms klaar binnen. Hij staat niet op een poster, maar dat is even een verrassing. Dan komt IJsbrand van Belgium, de Voice Senior finalist. Die hebben we bereid vonden om ook nog even een half uurtje, 3 kwartier zijn Cats-nummers te doen. Hij is zanger van de Cats Glow. En veel meerdere bands. En hij doet natuurlijk zijn Voice Senior finale liedjes. Ja. En als die klaar is, dan komt dit zootje ongeregeld. Hè. Dat komt spelen. Dit is old school, maar op een goede manier, hè? Ja, dit is voor alle mensen even die kijken en die luisteren aan. Jongens, dit is echt geweldig. De Heigende Herten. Ja, band uit Noord-Holland, spelen rock'n'roll, 60s. Ja, kijken ze wat een plaatje. Het is fantastisch. Deze mensen die spelen om ongeveer een uur, 6, 5:15 gaan ze los. En ze rammen daar gewoon 2,5 uur rammen ze wat door. En het is feest. Ze zetten de hele tent op een kop. Geweldig. Man met enorme skat en ervaring. CV's van Exception, Rob Hoeken en andere bands. Jullie hebben nogal wat ervaring in de tas meegenomen. Ja, zeker. Dat gaat jonge jongens uit de jaren 60. En sommigen die hebben het genoegen gehad om oud te worden. Bijvoorbeeld Dick, dat is een topartiest van Exception. Die wordt in januari 80. Dus het is wel geweldig. Die heeft het allemaal overleefd, de ongeneugde, zeg maar. Ja, jullie allemaal. Fantastisch, toch? Ja, en één jong kerel. Jij bent de jongste, hè? 57 lid? Ja, ik ben je niet wat te jong voor deze band? Nee hoor, zeker niet. Ik vind het fantastisch dat jullie er zijn, jongens. Stel even de band voor verder. Jij bent Dick? Nou, ik ben Dick. Nee, ik ben niet Dick. Dick aan de rechterkant. Ja. Robin, ja. Gerrit, Henk en Willem. Ja, ik haal jullie door elkaar. Dick. 80, jeetje. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Oh, het is middags natuurlijk. Ja. Maakt toch niet uit, toch? Dat maakt geen flauw uit. Nee. Geweldig dat jullie er zijn, jongens. Ja, leuk. Gezellig. Nog veel op pad? Ja, we gaan morgen, of overmorgen zitten we in Bolzwart. Dat weet u al natuurlijk. Dat kan ik nog wel herhalen, maar ja. Nog een beetje reclame kan nooit gaan. Ja, oké. Waar gaan jullie mee beginnen? Waar gaan we mee beginnen? Bij het begin, denk ik. Ja. Ik weet niet eens. Wat is de eerste nummer? Help Me Rhonda. Live hier nog. Heigende Herten! Come in every night and in the morning I just lay in bed.
Wanda, help, help me Wanda. Help me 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 Wanda, get her out of my heart. Help me Wanda, help, help me Wanda. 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 Help me Wanda, get her out of my heart. Help me Wanda, get her out of my heart. Golly, Miss Molly, sure likes the ball. Golly, Miss Molly, sure likes the ball. When you're rocking and rolling, can you hear Mama call? Golly, Miss Molly, well, sure likes the ball. Golly, Miss Molly, sure likes the ball. When you're rocking and rolling, can you hear Mama call? From the early, early morning to the early, early night, when I got Miss Molly at a house of blue light. Good golly, Miss Molly, sure likes the ball. The way you're rocking and rolling, can you hear Mama call? Come on, give it to me. Yeah, one more time. Good golly, Miss Molly, well, sure likes the ball. Good golly, Miss Molly, sure likes the ball. When you're rocking and rolling, can you hear Mama call? Well, going to the corner, buy a diamond ring. Rock me, kiss me, make me ting-a-ling-a-ling. Good golly, Miss Molly, sure like the ball. The way you're rocking and rolling, can you hear Mama call? Yeah, good golly, Miss Molly. Good golly, Miss Molly. Good golly, Miss Molly. Good golly, Miss Molly. The way you're rocking and rolling, can you hear your Mama call? Through the window of my eyes, I can see the rainy day, sitting on a chair of my own, looking for a way
to be the one who I am. It's useless to cry for the things I want to know, thinking it will come back and reach my home. It's like a distance, like a distant face. It's like a shadow on my wall. Something that I can touch, a heavenly fast that falls, shallow of my mind. It's my love and my tears. Then I keep on looking for a reason which is not here. Through the window, my eyes, I can see the rainy day, sitting on a chair, on my cold room, looking for a way to be the one who I am. It's yours to cry for the things I want to know, thinking it will come back and reach my home.
Fantastisch. Willem Schouwenaar, Dirk Remelink, Robin de Ruiter, Henk Pepping en Ger Kruij. Met z'n allen nemen ze zichzelf de Heigende Herten. Wie heeft die naam verzonnen eigenlijk van de band? Dat is onze voormalige impresario Henk Geels geweest. Henk zei ooit eens van... jongens, jullie lopen wel leuk met elkaar hard in de duinen. Maar jullie gaan samen een bandje vormen. Ja, jullie, wacht even. Jullie doen nog niet aan joggen of zoiets? Nee, Jokke, dat mag niet, hè? EMS Sport en zo? Ja, nou, Willem wel. Ja, serieus? Ja. Ja, de trap op en af, dat red ik, want ik heb de conditie van een verrot tuinhek. Ja, dus dat gaat hem niet worden. Maar hij kwam bij en zei, jongens, jullie moeten de Heigende Herten... Ja. Oh, geweldig. Ik moet één ding vragen. Is dat haar echt? Ja, dan weet je er even een trekken. Nee. Ja, ik zei het net, want ik trek eraan. Ik durf het Of je die pruik even verlenen. Nee, ik heb er eentje nodig. Ja, het is bij mij naar het kin gezakt. Hè? Ja, oké. Nou, dat is goed, Willem. Even toch even over vroeger. Hoe begon het allemaal? Och man, jeetje, dat is 85 jaar geleden. toch? Begon het met de bas of niet? Ja, het begon met de bas. Ja. En altijd bas gebleven. Ja, altijd. Jaren 50, 60 begonnen. Hoeveel bands gaat? Och man, 25. Laat maar op 25 houden. Echt rock'n'roll. Ja. En dit is nog niet de laatste, hè? Nee. Ik wou hier blijven komen. Ja, prima. En zondag lekker spelen. Dick, 80, ben je nou de oudste of niet van het stel? Nou, op 10 na. Nou, ze zeggen dat ik de oudste ben, ja. Ik ben in de bloei van mijn ondergang nog. Een beautiful... In de bloei van mijn hoofd. 97, 79. Ja, maar jij kan nog wel even mee volgens mij. Nou, de eerste 40 jaar nog wel, ja. Ook ja. Oké. Begon het met jou ook met de sax? Ja, saxofoon. Nee, ik ben op trompet begonnen, vroeger eigenlijk. En toen, mijn vader speelde ook al op zo'n apparaat. En mijn broer zat op zo'n schuifding, weet je wel. Zo'n schuifbombardon. Dus toen ben ik maar overgeschakeld op saxofoon dan. En Exception, fantastische tijden gehad. Exception, ja, ook, ja, inderdaad. Ja. Is dat een beetje het hoogtepunt toch? Of? Nou, we speelden overal, over de hele wereld. Sicilië, Zweden, Denemarken, Noorwegen. Echt internationaal. Abba zat vroeger bij ons in het voorprogramma. Maar ja, vroeger hè? Vroeger. The times they are changing, zei iemand ooit. Maar ja, geloof het ook wel. Ik vind jullie geweldig, jongens. Zondagmiddag, ja, het is lekker spelen dus. Ja, absoluut. Inpluggen. En in goed gezelschap. Ja, wordt een mooie middag. Eddie. Ook onze grote vriend IJsbrand, die we ook al jaren kennen. Dus ook iemand die er mag zijn, muzikaal. Drummer, was fantastisch, dankjewel. Hartstikke mooi. Tot de volgende keer. Graag. Heel even. Ja, het is echt. Heigende Herten, dames en heren! That's what we call rock and roll, ladies and gentlemen. Nog even, hoe laat begint het? 3 uur zaal open, 4 uur gaan de Phantoms los en rond 6 dan hebben we de Heigende Herten die de boel op een kop zetten. Piltje erbij. Ja, jas gewoon. Ja, zo is het toch? Ouderwets speakerjas, dat is het mooiste wezen. Ja, wat maakt het mij natuurlijk? Dan komen ze in een hele 60s look. Het gaat om een gezelligheid, lekker biertje drinken, wijntje, hoppakee, gezelligheid. Bolzit, snijdt een beetje. Goed. Hoi Regina, hoi. Hey Willem. Ik zie jou ook nog iemand die wie krijgt. Hein Jaap Hilarides, dus is het daar. Ook, daar kom ik zo bij die. Hoe is het bij die? Ja, hartstikke goed. Wat een mooi mikje volgens mij. Ja, ik vind het wel heel spannend. Denk Wat de ik. Chris jas komen trouwens. Ja, ik denk. Dat ken ik net zien ook. Natuurlijk heug bezoek van Muziek Nederland. Dus ik denk, ik maak ook even het pakken hoor. Nou. Wij moeten een beetje in het Nederlands praten, denk ik. Oh ja. Jullie verstaan er niet veel van. Denk ik. Komt er gewoon, jij volgt het nog wel een beetje? Ja? Nou, de vertaling van de songs, die kinderen in ieder geval wel. Hè? Nee, maar ik dacht, ik moet het pak even aan. Want voelt toch wel een beetje als geëerd. Het jurkje had ook gemogen hoor. Volgende keer. Dank u wel. Ik mag even. Hey Jaap Hilarides. Doe maar net naar die man daar. Nee. Nou, ik zal je vertellen, dat is dus Henk Pepping. Ik hoor het niet. Ik had het niet goed gehoord. Nee. Dat is een van de redenen. Maar dat is het normaal presenteren. Nee, niet doen. Ik ben net te verstaan. Maar ik was hier om wat over Boogie Woogie te vertellen. Ik doe vanavond het Boogie Woogie programma. En dan komt de naam Henk Pepping er ook in voor. Serieus? Want ik wou net vragen of hij nog het The Night of Boogie and Blues herinnert in Franeker in 1986. Holy. 86? Ja, geweldig. Er was Pia Bik ook nog bij, toch? Ja. Serieus? Dat weet je nog? Ja, zeker. Het was een topavond. Ja. Wauw. Ja, nee, dat was geweldig. Dat was de eerste keer dat wij al die mannen, wij nog met iemand. En ik als beginnend Boogie Woogie pianistje, Henk Pepping, Rob Hoeken, Jaap Dekker. Nou, al die mannen die heb ik te zien. En daar vertel ik vanavond wat over in Café Marktzicht. Ja, wat is het waar? Ja. Maar wel in Beeldsk, want dan versteer je, volgens mij versteer je het Beeldsk wel beter dan het Fries. Ja, dat is een common language. Hè.
Wat ga je doen? Ik speel wat Boogie Woogie. Ja. En ook nog Nou, niet onverdienstelijk hoor, zit ik er maar even bij. van Majo zonder zang. Ja. En ik vertel er verhalen bij. Dus onder andere dat ik Henk Pepping de zien heb. En vermeer je waar. Is het cirkeltje Jeroen. Nou zie ik hem echt. Dus dat is het heeft zijn wezen motten. Ja, ja. Vertel ook even dat ik Bokke zie. Die is hier ook nog. Dus Bokke Rietma. Ja, die zal eigenlijk nog even spelen. Ja, dus nou ja, zo wat je. Maar we hebben een beetje een verhaal, Jan, anekdotisch. Het is begonnen omdat ik een paar jaar geleden met Hendrik Elings kunstschilder een programma deed in een korenbeurs. Waar ik vroeg om weer zoiets te doen in een korenbeurs. Nou, dan maak ik het alleen, doe ik het alleen. Ja. Toen dacht ik, wil ik het bouwen rondom de Boogie Woogie. Maar dat stamp je niet zo even 1, 2, 3 uur de grond. Dus vanavond begint de eerste keer dat ik echt een solo programma doe. Ja. Een marktzicht, dat is wat binnen kroegsfeer. Ja, heerlijk. Mooi kroegje. Ja, dat is de gag. En nou doe ik nog 24 november voorlopig eerst bij Jaap Meems in Twieslerheide. En volgend jaar een stukje wat keren. Dat is dan een huiskamer, een house party. Zoals de oude Boogie Woogie pianisten dat vroeger ook deden. Ah, leuk man. In Chicago. Ja. Nou, 22 maart 2020 is dus in een korenbeurs, maar dat komt nog wel. Ja, maar we gaan een datum. Ik sure, alles is hier volbouwd. Dus voor mij wordt het ermee net. Maar we halen een datum plank, dus iedereen komt te spelen. Ja, net te gek. Fantastisch dat we even. Ja. Maar eerst even marktzicht. Ja, vanavond Barkzicht. Dus voor wie er nog zin heeft, Adrie woont ook in de buurt volgens mij, maar die had weer wat anders vanzelf. Boogie Woogie en verhaal. Er komt er nog een kleine jam sessie achteraan met een aantal muzikanten die het op het laatste moment zeiden, kom even del. Ik zei, nou neem het instrument met. Dus dat wordt gezellig vanavond. Muzikantenhemel. Ja, dat hoop ik wel. Hartstikke mama. Hey Jaap, hilarisch. En dan komen ze weer om en dan geeft ik spelen achter die vleugel. Ja, is een vleugel ook geschikt voor de Boogie Woogie, maar het is net beter zo'n kroegpiano. Hè? Oh, dit is ook wel lekker natuurlijk, ja. Dat had ik ooit. Succes joh. Mooi is het weer. Goed, dames en heren, het eerste jaloeren zit er al haast op. En dan Asus de presentatie. Nou, we hadden al even over dat prachtige project van Kees de Wolf. Hij had de teksten die daar had de muzikanten bij zocht. En uiteindelijk eindigt dat in een mooie cd. En ik nog een bezoek van Boudewijn de Groot en zijn vrouw hier in de studio. Maar eerst het Nijs. Grutnijs. Meugen en Baarsmeljouwert verhuist haar een bere speciaalzaak van Winkelpark de Centrale naar de mooiste locatie van Friesland. Daarom nou, onder mijn 9 november, grutte leegverkeer met kwartings ont wel 50% op alle bekende berenmerken als Auping en Tempoer. Alleen nog in uw vestiging in Ljouwert. Kom gauw del, want op is op. Snijn, in Friesland dok. It's de eerste. Hanzo Itzada slingeren 100 jaar de allereerste radio-uitsturing van Nederland de loft in. Waar wie deze nieuwsgierige pionier uit Weidem, die in 44 door de Duitsers deersketten waard. Radio- en podcastmaker Botte Jellema ziet het uit. Geen haast, ik neem de tijd. Ik rijd relaxed alle buren blij. Ja, doe maar lekker rustig aan, want een relaxte rijder maakt de buurt blijer. Maak ook je buurt blijer. Meedoen is makkelijk. Ga naar Veilig Verkeer Nederland. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Asus verder mij Noorderwiel Live. En dan beginnen we met de presentatie van het Boudewijn in het Friesk project. Door Asus, maar nou eerst het Nijs de provincie met Dieter Seijers. Het Belgische bedrijf de Fruit Farm Group had het faillissement onvregen van glastuinbedrijf Harteman in Sijsbjerrum. 2 jaar geleden was de Fruit Farm Group eigenaar van Harteman. Al die tijd had er financiële problemen west. Vlienier was er reorganiseren, door ik al 20 mensen haar baan kwijt. Peter Zeilmaker van de Fruit Farm Group oer de achtergrond van deze faillissementsonvraag. Natuurlijk was er optimisme na de reorganisatie. Maar uiteindelijk breken de cijfers toch uiteindelijk een doorslaggevende rol in deze. En we hebben alles in het werk gesteld om tot oplossingen te geraken. En we zijn daar niet in geslaagd. De problemen met het ijs in de Elstedenhal in Ljouwert zijn voor het grootste pad oplost. Zo'n ijs die kwollen de ijsmachines net genoeg om de 400 meter baan te broeken. Het ijs leidt er nog wel in, maar kan net zwier belasten worden. Het probleem kwam door stikkende motors, vertelt directeur Klaas Siderius. Ja, de 2 motoren die stikken binnen, zijn 2 motoren die een dubbelfunctie hebben. Dus die hebben ik nog de functie om een beetje bij te verwarmen. En juist die 2 motoren die met stikken draait.
Oud-Kamerheer en oud-rjochter Rink Wegener-Sleeswijk is Aronnewaasje verstoorn. Hij is 78 jaar geworden. Wegener-Sleeswijk kreeg in 1994 de erefunctie van Kamerheer voor het Koninklijk Huis. En in die rol werkte hij geregeld keer met de commissaris van Doe nog de Koninginne. En de commissaris die het hem het langste meemaken had is Ed Nijpels. Het was een hele wijze, bedachtzame man die altijd kon bellen als je ergens een advies over nodig had. Want hij was dus inderdaad kamerheer, maar daarnaast heb ik ook veel met hem gesproken over allerlei dingen die speelden in Friesland. Omdat het altijd goed was en interessant was om zijn mening te horen. De stichting Centraal Comité 1944 in Harlingen had op te bestaan. De stichting waard in 1944 oprichten om het sociale leven en het verenigingsleven op het meet van sport en cultuur weer op te zetten en onder gang te houden. Want dat wie onder de Duitsers in de oorlog heel stil komen te lezen. De stichting zei dat die doelen bereikt binnen en dat het Centraal Comité daarom ophoudt. De stichting werkt onder andere mei on Koningsdag, de betinking op 4 mei en de viering van 5 mei. Die activiteiten moeten naar oornaam worden terug andere organisaties. Dan het waar. De lucht is bruin, er is kans op Rijn. Er zit een matige, vrij krachtige zuideestelijke wind en het is een graad als 9. Morgen eerst wie het waar. Middags is het droog en is de kans op zinnen. Dan met het 14 graden, snijn geregeld Rijn en dan is het 13 graden. Hoe is het om voor een kind van een ander te zorgen? Ja, Jamie. Volgende keer beter. Nou, zo bijvoorbeeld. Een kind 2 weekenden per maand en in de schoolvakanties opvangen. En haar het zelfvertrouwen geven dat ze nodig heeft. Kijk wat jij kunt doen op openjewereld.nu. De R zit weer in de maand. Dat betekent herfst, stormbrekende takken en rammelde bammel. Gelukkig is er de Univé autoverzekering. Dus bereken jouw premie snel op univé.nl/auto. En vanaf €4,55 per maand heb je er ook pechhulp bij. Univé, daar plukt u de vruchten van. Voor 22.000 kinderen is thuis opgroeien niet vanzelfsprekend. Jouw hulp is hard nodig. Help een kind zo thuis mogelijk op te groeien. Kijk op openjewereld.nu. Yes! Waanzinnige woonweken bij Woonexpress. Nu 10% korting op de leukste meubels en accessoires. Dus profiteer snel. Kom naar een van onze winkels of shop op woonexpress.nl. Yes! Woonexpress. De leukste woonwinkels van Nederland. Heb jij ook last van droge, branderige of vermoeide ogen? Dan wil je een snelle oplossing. Avogel-oogdruppels geeft langdurige bevochtiging en verlichting en helpt je droge ogen te verzachten. Avogel-oogdruppels helpt. Door consumenten beoordeeld met een 9,4. Medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de gebruiksaanwijzing. Yes! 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 Woonexpress. De leukste woonwinkels van Nederland. Wij zijn er altijd en overal. Bij je thuis, op de fiets, in de auto. Wij laten je lachen. Vertellen je wat er in de wereld gebeurt. En draaien jouw favoriete muziek. Wij zijn er als je alleen bent. Of juist samen. Je ziet ons niet. Maar je hoort ons wel. Luister nu naar de digitale radio van morgen. Je hoort ons allemaal op DAB+. Het nieuwe geluid van radio. Vier kerst met André Rieu op 20, 21 en 22 december in het MEC Maastricht. Geniet van een magische muzikale kerst met zijn Strauss-orkest, vele solisten en dansers in een prachtig winterwonderland. Kerst in Maastricht, 20, 21 en 22 december. Ticket via andrerieu.com. Jouw regionale omroepen luister je nu via DAB+. Dus ook Omroep Friesland. DAB+, het nieuwe geluid van radio. En wij gaan terug met het muzikale dwarsplein van Friesland, dames en heren. Noorderwind Live. Het is hier hartstikke gezellig en druk in de studio. Zullen we kijken, een fantastische band hier, Heigene Herten. Geweldig verhaal. Ik kom hier aan nog even, want een van die muzikanten had ooit nog op een plaat met die van Boudewijn de Groot. En die is hier toch een beetje special guest hier, want ik begin met Kees de Wolf. Kees, 2, 3 Jerlien, wanneer best begonnen? Eigenlijk, waar is het mij begonnen? Ja, het is begonnen, maar een aantal liedjes die ik al hier van Boudewijn, die hier ik al eens hertaald gewoon voor mezelf. En op een gegeven moment wie dat een stuk of 4 of 6. Ik denk, ja, ik kan nou een keer bij meidje, dan heb ik het zien en dan kan ik misschien wel een cd van meidje. Maar dat is al mij al. Ik denk dat het wel een fjouwer een hele lint is in tussen. Waarom is er mij die teksten zo dwaande?
Ja, omdat ik eigenlijk ik heb dat ergens toen ik een jaar of 12 wie. En toen begon ik muziek leuk te vinden. En ja, dat Engels kon ik net zo goed verstaan. En Nederlandstalige muziek wel. En ik vond de muziek van Boudewijn de Groot heel erg leuk. Dus ja, dat is eigenlijk... Ik ben nu 54, dus het is eigenlijk mijn hele leven maaieroen. Snel en dan kwam er weer een nummer van Boudewijn de Groot of een leuke LP. Of vond ik toch van, jeetje, wat is dat leuk. Ja. En ik hoor van taal en vooral in combinatie met muziek. Dus ja, zo ben ik er wat mee aan het omprutsen gong. En op een gegeven moment een leuke tekst. Ik denk, wat is dat leuk. En zo ontstaan er op een gegeven moment een stuk of te zien. En ik wie stimuleerd door mijn Anita. Die zei, Kees, doe er wat mee. Dus ik denk, ja, maak je er een cd van. En zo is het eigenlijk begonnen. Ja, 16 november 2009 met een prachtige cd. Boudewijn de Groot in het Friesk. We praten nog even over het hele proces. Want dan doe ik de muziekwereld in. Dat is ook een wereld natuurlijk. Met de geregeld worden, met de studio's komen. De tekst moet weer klappen. Want hast het nog nice hier litten? Ja, ik heb de teksten zak die maken heb. Dat wie want ik kon net Fries schreeuwen. Dus ik heb de Friese oerzet hulp van internet erbij. Oh jee. Op een gegeven moment toen ik het kleer, ik denk ja, als ik het kleer heb met die taal, ik goed wezen. Dus toen ben ik naar de aanvoek gegaan. Die hebben me erbij geholpen. En sinds het Grietje King, maar die verschrikkelijk goed bij geholpen. Dus daar heb ik heel veel van geleerd. Ja. Praten we straks met die is hier aanwezig. Maar ja goed, dan hast een idee, dan hast een verzoek. En dan moest ik nog een beetje richting de familie De Groot. Dan komt u bij de manager, Anja. Hoi, welkom. Hi. Kwam de mail bij jou binnen of het telefoontje? Een mail, ja, mail. Nee, bellen doe ik niet zo graag. Hoewel ik Kees ontzettend aardig vind, maar ik bel met niemand graag. Maar het mail kwam binnen en we krijgen wel vaker mails binnen mensen. Dat zou ik zeggen, ja, die willen van alles. Dus gebeurt nog wel eens, ja. Dus, maar ik keek naar die mail. Het is 5 jaar geleden volgens mij. Hè? Ja, ik zat laatst te denken. En toen dacht ik, goh, ja, het ziet er goed uit. Serieuze mail, ook goed opgesteld. Weet je wel, dat je denkt, nou ja, dit is wel iemand die weet waar die mee bezig is. In principe tekst. Die stuurde ik door aan Boudewijn, want dat doe ik natuurlijk meteen. Daar ga ik zelf niet naar kijken. Daar ga ik wel naar kijken, maar ik beslis dat niet verder. En toen zei Boudewijn, voor zover wij dat kunnen zien, hoe het in het Fries hertaald is. Dat is voor ons natuurlijk niet zo makkelijk. Nee. Maar dat zeiden we van, dat ziet er volgens mij heel goed uit. Goed gevoel over. Nou, sowieso. Nou, dat gevoel, dat was supergoed, want hij is... dat vonden wij gedurende het hele project en intussen al die jaren dat we met elkaar toch een beetje werken, zeg maar. Zo bijzonder dat Kees ontzettend integer en niet bezig met andere dingen dan met wat het moet zijn. En ja, dat vind ik fantastisch. En dan gaat er een mail naar Boudewijn de Groot zelf. Welkom. Echt een hele eer om u hier in de studio te mogen ontvangen. Wat denk je dan op zo'n moment van zoveelste mail of viel het gelijk op dit project? Nou, het viel wel gelijk op door het enthousiasme van Kees. Bij de eerste of tweede vertaling was het even slikken. Ik dacht, dat weet ik niet. Want daar stond opeens in plaats van verdronken vlinder stond er verzopen het protter. Ik dacht, verzopen, dat kan je niet zingen in een liedje. Maar dat schijnt in het Fries heel normaal te zijn. Dus dat geloof ik onmiddellijk. Maar protter, ik dacht, dat kan geen vlinder zijn. Ik bedoel, er moet toch een Fries woord zijn voor vlinder. Maar ik heb gevraagd aan Kees en dat is er wel. Maar dat rijmt weer niet op andere dingen. Dus. Maar ik vond toen dacht ik even van, ik hoop dat dit wat wordt. Maar toen kreeg ik meer teksten en dat waren echt schitterende teksten. En hij had avond had hij ook veranderd. Maar dat vond ik wel een goede vondst van hem. Want Lennart heeft geschreven, ik geloof... Lennart Nijgen? Ja, Lennart. Ik geloof. Kees had het veranderd in ik beloof. En dat in eerste instantie dacht ik van... Ja, dat klinkt allemaal een beetje als een meisje dat zingt. Ik beloof. Is het meteen weer zo... ik ga meteen aan Me Too denken en zo, weet je. Van een beetje... Die vrouw die zich weer ondergeschikt maakt. Maar... Als je dan luistert echt naar het lied, dan is het gewoon het begin van een oprechte relatie. Ik beloof dit. En zonder dat daar iets van ondergeschiktheid bij komt kijken, is het gewoon, dat is wat je doet. Als je een relatie begint, dan beloof je aan elkaar trouwt, of je die belofte ook waarmaakt. Ja, maar het begint met de belofte. Maar het begint met de belofte. Dus je kan geloven in een relatie, maar je kan ook aan elkaar beloven dat je alles eraan zal doen om respect te hebben voor elkaar en de liefde in stand te houden en de relatie te laten worden wat het moet zijn. Dus ik vond het beloof een goede vondst van hem.
En prikkelend, want uiteindelijk zit u hier en dat doet u niet zomaar. Want als je niet achter zo'n project staat, dan ga je ook niet helemaal die reis naar Friesland ondernemen. We gaan het er straks over hebben. Mooi dat jullie er allemaal zijn. Ik het publiek trouwens. Kees, zullen we maar een mooi feestje vieren vanmiddag? Absoluut. We komen straks wel over de artiesten en waarom het verhaal. Want ik ga eerst naar het eerste optreden. Het eerste optreden van Adrie de Boer. Adrie, er komt er een telefoontje binnen of een mail. Hoe zit het eigenlijk? Een telefoontje in dit geval, ja. Kees die skielde mij en had ik nog hier om bouwden wij een groot in het Frieske. Hier een tekst in de holle van de bijnenballade die we haast aan kennen. De kinderballade. De kinderballade, ja. Nou, we praten hier Fries, toch? Ik vertaal wat. Oké. Ja. En nou ja, ik vanaf het begin af aan ben ik euforisch geweest. En toen ben ik heel zo. Ik heb die teksten Kees Tastuurt gekregen. En ik ben zelf ook een oerzetter worden in de loop 3 jaar. En dus ik hik wel wat hier en daar voor wat puntjes en heel wat contact. Wat contact door. En uiteindelijk is Kees toch wel heel wat op zien de tekst dat het maken heeft. En ik moet zeggen dat ben een prachtige beeld. De beeldspraak ben heel mooi. Het is ik helemaal vaardig en ik hier en daar werd het echt verloren had in een last van traditioneel. Ik denk van, nou, dit kind heeft een ongemerkt geheel blijven. Daar moet iets mee gebeuren en dat komt vast goed. En nou, dat blijkt dus nou. Er is nou het resultaat van het zingennummers van hem. Prachtig album. Dat is heel mooi. Welke kist u dan? De kinderballade, de bijnenballade. Straks doet er nog een. Adrie de Boer, dames en heren, live in Noorderwien. Krap een fietje zonder orden, boeren jongen uit de wouden. Als het laken, dan laken alle jurken over het loon. Maar zijn frisse witte tosken en zijn jochte hier krijgt wosken. Dat strielt er als de woordprijs die de heerske over het loon. Hij koet schilpen als de mosken, rap de reeën maar zijn tosken. Ja, de besten van de zongroen, die net scruten en het vel. Naast hem joegen ze haar del. Zij wie vietjen krijgt een engel, zocht de bloemen los de singel. En ze laken naar de zinnen, maar je roos in haar hier. Even mij een surren lamke, leven valk lever in famke. Als ze glimke in haar loop, dan biedt de loft net lange ski. Maar het vee, dat waar onrestig, en de engel liggen jestig. Want het loon wie net op plek, nee, de kwetterwieserij. Als een meer uit de zee. In een wand die het simmer zinnen, hand in hand gaan ze hinnen, maar geen doel net dat erinneren, die het bestier net is het daai. En onder de gouden strielen, raanden bij de zielen, en ze fluisteren in wutjes, zelfs het krood luisteren mij. Uit haar hier strust er een roepje, zeg haar on een eerste groepje, op een bed van moskenblomkes, in de schoot van de natuur. Vlammen harren levensvuur. In het woord wat dagen letter, treur in een plosse wetter. Het wie verkeerd kon net weer beter. Neem een kamer op het stee. Op een bed van mosk en blomkes,
Blij roosje knaakt in stonkes, bleetjes dreunen maar de streamai. Droog het wetten naar de zee. Voor de engel en het preeske, in een schoorte gerweeske, wist geen meeske dus vertelden, alle mosken oer het vee, oer het rozen van de zee. Dankjewel, dankjewel. Prachtig. Adrie de Boer, straks doet er nog een noemer. Hij is een van de artiesten die het mij doet dus op deze cd. Boudewijn de Groot in het Fries. Wat wel aardig weer trouwens. We gingen natuurlijk de Heigen Het en ik zie achter de bar even met Boudewijn de Groot te praten. En hij zei, ja, die Willem Schone, die ken ik nog. Want die heeft ooit nog eens op een van mijn platen meegespeeld, ingespeeld. Hoe weet je dat nog? Ja, meegespeeld, ingespeeld. Ja, er was een repetitie bij Lennart Nijg thuis. Hè? En daar repeteren wij wat met John Schuursma als gitarist. Mezelf als bassist en Tony Voice als producer. En wij zijn beide jaren 60 kinderen. En dus ik heb een paar tracks op Boudewijn zijn album meegespeeld. Maar welk album het precies was het Pik... Wat zeg je? Eenzame fietser. Je hebt op Jimmy meegespeeld. Ja. Jimmy. Ja, en dat was een leuke, dat was heel leuk om te doen natuurlijk. Hoe ging dat? Krijg je dan van tevoren muziek op papier en dan kom je gewoon de studio in? Of ga je ter plekke nog? Normaal gesproken gaat het zo wel. Maar we waren gewoon een soort sessie. Ja. En we kijken waar we eindigen zo'n middag. En dan wordt er gewoon gespeeld uit het hart, hè? Ja. Gewoon puur. Ja, gewoon puur. Ja. Mooi man, dankjewel. Goed, een mooi verhaal. Ja, zo komen werelden bij elkaar van generaties, jaren 60. Maar hoe zit het eigenlijk, Boudewijn? Volgens mij heb je heel vaak wel met vaste bands gespeeld, maar in studio opzicht ook wel weer dus met sessiemuzikanten. Nou, ik had geen vaste band, want ik begon altijd alleen de eerste jaren. En dat vond ik altijd doodeng. Ik zag ook hem er net zitten, alleen met zijn gitaartje. En eerst de Hijgende Herten. Ik dacht van, zo voelde ik weet niet wat hij voelt, maar zo voelde ik me altijd. Want ik stond altijd tussen de beatgroepen met mijn gitaartje. En dat vond het publiek dat nooit wat. Dus ik vond het alles verschrikkelijk. Dus ik was ontzettend onzeker. Dus op een gegeven moment dacht ik van, ik moet met een band gaan zingen. Toen, ik zei ook onderweg hier naartoe, reden we door de Beemster. Ja. En dan begon ik te repeteren met de Names and Faces, omdat ik voor het eerst met een band ging spelen. En ik was ontzettend zenuwachtig voor de eerste repetitie, want ik dacht van, die liedjes van mij vinden ze helemaal niks. Weet je wel, want het zijn beatjongens en die lieve liedjes van mij, dat willen ze helemaal niet meedoen. Ja, het moet een beetje rock'n'roll zijn. Ja, het moet rock'n'roll, maar dat vonden ze ontzettend leuk. Dus op een gegeven moment raak ik daar wat meer aan gewend. En in de tijd van de Eenzame Fietser was ik wel... dus ik durfde ook Willem en hun gitarist... hoe heet die ook weer, die gitarist van jullie? Nee, van Rob Hoeken? De Bruin? Ben de Bruin, ja. Die speelt de solo op Jimmy en Willem dus de bas. En toen voelde ik me eindelijk een beetje op mijn gemak, maar anders... ik stond altijd doodsangst uit tussen al die beatjongens met mijn gitaartje. Dus ik weet niet hoe hij dat... moet je straks eens even... Ik zal het Adrie zijn vragen. Nou, die zou ongetwijfeld dezelfde ervaring wel hebben. Mooi verhaal. Ja, prachtig. Hoe dat ook hoor dan anno 2000 in een louter studio van Noorderwien werd zien komt. Ik ga naar de muzikanten, want daar gaat het toch van een beetje om nummers van die cd, jaren te litten. Helaas, iemand Koenet, Sipke de Boer, daar litten we straks. Maar dat doen we verderop in het programma nog een nummer van Jerre. En ik de clip litten we nog zien voor de mensen die het beeld behaalt. Dit is al je te volgen via internet, radio en televisie. En dan kunnen we een dame die het net 1, 2, maar 3 noemen ze erop kregen. Ja, zeker. Luxe. Dat begon met 1 en toen kwam er, hoe is dat ontstaan eigenlijk? Ja, zij is het begonnen, maar Ian en toen er waren nog versjes oer, zeg maar. En de eerste, dat weer goed bevallen van beide kanten en enthousiast. Dus toen hebben we nog even 2 dingen. Door rest al even mij, natuurlijk, we kennen die van het duo Gries en Gries, maar hoe is het om toch werk van, in dit geval Boudewijn de Groot, te spelen? Hij je er ook? Ja, dat is bijzonder. Is het heftig of niet?
Nou, heftig. Het is vooral bijzonder, vind ik het. Ja, dat is wel mooi, hè? Ja, zeker. En zeker dat het goedkeuring krijgt. Jongens, we praten straks over het project. Ik wil eerst even, welk nummer doe je maar als eerste? Versopen Protter. En stel even de band voor ons worden. Ja. Ja. Douwe, Jan, Bokke, Karel en Vincent. Ik vind het fantastisch dat hem er binnen. Nou, meneer de Groot, daar was hij. De Protter. Samar hakt die als een zwarte stobbe in het watervoen. Samar had die mooie vlerken en in kopkut bejoen. Net meer vleenen oer de heide, oer het wetter, oer de kruiden. Net meer jongen van de zinnen als de dagen weer beginnen. Maar dan bist u al vergeten, alles mas nou achterlitten. Het wetter neemt die verder mij. Er is net hier niet om je schreeuwt en morgen komt weer naar je dag. Als ik een protter weer, dan vlieg ik vrij van alle strode lucht. En ik die niet chemie zin, en van niet kreeg ik me nog. Want dus heit het wie een vrotter, en dus met me naar de snotter. En dus Bobke die toch datter, skielk vader op een kotter. Maar ik wil mij net binnen, en de vrijheid ondervinden. Dus ik vlieg en zocht het avontuur. Vrij van thuis, oer de bjemmen en het kruis op het toer. Om te leven in geluk, leef ik in mijn protter drehen. Ik voelde me gelukkig, blied en vrij, liek als een ben. Maar mijn tinken dat wat rotte, trok jaloersjes op een protter. Hoe net langer daar maar zitten, maar die protter vlug verjitten. Ja, mijn lippen zo bedjeren, want ik protters maat verstjeren. Ik dan vleer ik als een protter in het room. In een vierte komt er dan, ik werd het zuster van een joen. Ja, Protter. Ja, ik hier inderdaad net kozend voor vlinder. Ik vond dat wat, ja. Maar best lang ontziek geweest om... Nee, die Protter die kwam waarschijnlijk... Ja, die zit vast in Holland. Dat we bij de oprit Akrum, ik hier dat nummer ervoor. Ik denk het met een Protter worden. En doe je het samen. Het bekt ik in het Fries. Protter weet iedereen... Ja, en ik vond vlinder, ik bedoel, dan kom je toch misschien een beetje te dicht bij het origineel. En ik denk, ik wil er toch iets eigens, iets Fries in hebben. Het mocht best wel een beetje hoekiger worden. Ja. Dus ik denk met Protter worden. Als meer van dat soort teksten, dat denk ik jou dan een hele gekke draai om misschien. Maar... Ja, dat wie avond. Moantiet, wat ik daarvan maken heb. Dat vind ik heel spannend, want het is natuurlijk kroonjuweel van de Nederlandse popmuziek. En daarom wie dat ik een hele ontlading toen Boudewijn en Anja met hun reactie kwamen. Dat ze het heel mooi vonden. Maar daar ziet het nog wel doorheen. Daar hebben we toch de billen bij elkaar knepen van hoe zou dat vallen. Maar ja, en ze binnen natuurlijk meer dingen. Hè. Meneer de president hebben we naar deze theater hel. Dat is natuurlijk een icoon. Hè. Meneer de president wel te rusten. Vietnamoorlog en dan begin je Donald Trump. Dus ja, zij zitten natuurlijk meer dingetjes in. Wat echt kozen is voor iets heel Oosterdan. En het vind ik heel mooi dat Boudewijn daar heel ontvankelijk voor is. Want ja, ik kreeg wel reacties van mensen. Ik heb wel artiesten gevraagd van, nou, is het wat voor hem? Die zijn van, ja, hallo, Boudewijn de Groot, Lennart Nijg, Demmers van Ouweloer. Dat is een heilige twee-eenheid. En ja, het mooie wie dat Boudewijn, die daar eigenlijk heel ontvankelijk voor. En die vond het misschien wel spannend of leuk. Maar in ieder geval, hij had er nooit iets oer zijn dat hij dat net woord zou. Dat doet me niet een echte heilige, hè? Dus Lemmy, hè?
Ja. Slammy? Nee. Dat lust ik die nog wel eens in. Dit is Noorderwien humor. Motorhead? Motorhead, ja. Nee? Du krijgt aan een cursus van mij. Zei het wel wat, ja. Ivo Poelsma. Is toch sauna? Ja, Lemmy. Ja. Verdorie. Nee, Boudewijn de Groot. Ja, die is natuurlijk... Die heeft die achternaam net op mijn nacht, hè? Nee, dat dacht ik. Ja. Heel bijzonder. Want er is natuurlijk... Net mij Douwe Heringen ooit begonnen, hè? In de jaren 80. Mooi Jacques Brel. Artiesten in het Fries. En we hebben Cohen en Kane. Dylan. Maar we zitten nu in een fase dat er zo... Nee, wacht even. Die Boedelons is leuk... Maar sommige Nederlandse artiesten is ik de moeite worden. En dat is natuurlijk Boudewijn de Groot. Natuurlijk mooi zanggevarieerd repertoire. Mooi. Het Strand, dacht ik, is uw debuut, meneer de Groot, hè? Het Strand. Dat is een beetje alleen maar gitaar. En dan de Land van Maas en Waal. Allemaal die boe, boe, boe. Die toeter, dat blaasmuziek. En volgens mij een van de mooiste versjes uit de Nederlandstalige muziek. Naar de avonden wordt dan zo. Maar ik vind echt Jimmy... is van een buitengewone kwaliteit. Kijk. Mensen van een bepaalde leeftijd, hoe het maar jou worden te zezen. Ja. Maar liever dat nog. En iedereen vult het aan. Ja, dat is zo bijzonder voor jou worden. Ik vind, ja, goed zo. We gaan aan op Night Nice. Maar Motorhead in het Fries moet ik nog eens. Ah, Lemmy. Ja, wel Lemmy. Potverdorie, ja. Dat is schandalig dat hij net weet wie Lemmy is. Nice! Grutnijs. Meugelenbaars Miljouwert verhuist haar een beren speciaalzaak van Winkelpark de Centrale naar de mooiste locatie van Friesland. Daarom nou, ont mijn 9 november, grutte leegverkeer met kwartings ont wel 50% op alle bekende berenmerken als Auping en Tempoer. Alleen nog in uw vestiging in Ljouwert. Kom gauw del, want op is op. Als kaal zijn niet je keuze is, geef Frans Kopal je haar terug. Haarstijlen zoals jij het graag wilt. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. De Mandenmakers Marathon met 25% korting op al onze keukens. En u maakt iedere dag kans op een gratis keuken. En we zijn elke dag open tot 10 uur, dus kom snel langs. U heeft nog 9 dagen. Mandenmakers, het huis van keukens. Nu verkrijgbaar bij Frans Kopal Haarwerken. Secret Hair, de onzichtbare haaraanvulling voor man en vrouw. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. Je moet thuis zijn, want je wacht op een pakje. Maar je wil in het stadion zijn, met je maatjes. Is het? Ja. Je wil zo graag thuis zijn, als je kinderen van school komen. Hé jongens. Maar je moet overwerken. Alweer. Met de Ring Video Doorbel kan het allebei. Zie, hoor en spreek met wie er voor je deur staat. Waar je ook bent. Gewoon op je telefoon. Verkrijgbaar bij Ring.com of de betere retailer. Voor iedereen die niets heeft met elektrisch en liever gewoon een Golf rijdt, hebben we goed nieuws. Een Golf met maar 4% bijtelling. De Volkswagen e-Golf. Dat is de vertrouwde Golf met de E van elektrisch. 100% Golf, 100% Volkswagen. De e-Golf is per direct leverbaar en je rijdt hem al vanaf €42 bijtelling per maand. De Volkswagen e-Golf met 4% bijtelling. Wat wil je nog meer? Voor een nieuwe Volkswagen ga je natuurlijk naar Autoland van den Brug in Drachten, Heerenveen en Sneek. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Clemens Peters met het NOS-journaal. Minister Wiebes van Economische Zaken denkt dat Nederland de klimaatdoelen voor 2020 en 2030 met extra maatregelen alsnog kan halen. Volgens onderzoek van onder andere het Planbureau voor de Leefomgeving lijkt het erop dat die doelen niet worden gehaald. De extra maatregelen zijn onder meer nieuwe subsidie voor projecten met hernieuwbare energie en tientallen miljoenen voor warmtepompen en zonneboilers. De Galenkopperbrug in de A12 bij Utrecht is morgenochtend vroeg weer helemaal open. De afgelopen 6 weken werd er aan de weg gewerkt en dat leidde tot veel verkeersproblemen. De vroegovergangen zijn vervangen. Dat zijn de stalen verbindingen tussen de brug en het wegdek. Komende nacht haalt de aannemer de afzettingen en de omleidingsborden weg. Minister Grapperhaus zal om de uitlevering vragen van een van de 2 IS-vrouwen die zich woensdag melden bij de Nederlandse ambassade in Turkije. Zij zal in Nederland worden berecht. Van de andere vrouw is de Nederlandse nationaliteit woensdag afgenomen. Volgens de minister was de procedure daarvoor al begin september gestart.
De 2 vrouwen waren vanuit Nederland naar IS-gebied gereisd en zouden enkele weken geleden zijn ontsnapt uit een gevangenkamp in het noordoosten van Syrië. In de Pakistaanse trein, waarbij gisteren 74 mensen omkwamen bij een brand, werkte de noodrem mogelijk niet. Getuigen zeggen tegen Sky News dat de trein nog 20 minuten doorreed nadat passagiers aan de rem hadden getrokken. De brand ontstond vermoedelijk doordat de gasfles van een illegaal meegenomen gasstel ontplofte. Het weer. Van tijd tot tijd regen. De temperatuur loopt op naar plaatselijk 14 graden in Zeeland. Morgen wisselvallig met kans op buien. Het wordt 14 of 15 graden en vooral aan zee waait het stevig. Dit was het NOS Journaal. Als is het tweede uur van Noorderwind Live. Natuurlijk even terug met de presentatie van het Boudewijn de Groot in het Frieske project. Met al je optredens hier en natuurlijk nog een aantal parteren. Graag gedaan, Alex. Nein, auch wir gehen nicht nach Düsseldorf mit Weihnacht. Tuincentrum De Boet in Hoogwoud heeft een sfeervolle en unieke kerstcadeaushow. Boordevol inspiratie voor de komende gezellige maanden. Hip en trendy of juist traditioneel en klassiek. Tot kerst vrijdag koopavond en elke zondag open. Kijk op www.deboet.nl voor alle informatie. Is jouw cappuccino wel zuivere koffie? Weet wat je koopt en stop uitbuiting. Met Fairtrade-producten geef je boeren in ontwikkelingslanden kans op een beter inkomen. Profiteer tijdens de Fairtrade-week van aanbiedingen waar iedereen blij van wordt. Goeiedag! Wordt u ook wakker met gewrichtspijn? Ontdek dan nu de nieuwe Voltaren Emel Gel Extra Sterk. Voltaren Emel Gel Extra Sterk verlicht de pijn en remt ook de ontsteking. 1 keer aanbrengen per 12 uur. Voltaren. Bij wegen blijft een plezier. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel bij gewrichtspijn van knie of vingers. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Geniet ook onderweg van biologische en Fairtrade barista koffie bij Shell. Moet je horen, Aangenaam Klassiek is weer verkrijgbaar. Met veel voordeel op klassieke muziek-cd's. Een mediaboek met 2 cd's, een cadeaukaart en een uniek geschenk over muzikale hartstocht en liefde. Kijk op aangenaamklassiek.nl. Duurzaam Fairtrade bed- en badgoed. Zacht voor jou, zacht voor de wereld. Jumeco.nl. Het is weer vrede midden, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede bedrijf van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar we Joert een geweldig mooie en ook bijzondere cd presenteren. Het kwam al bij Kees de Wolfwij en het eindigt hier net, nou ja, eindigt hier in deze studio. Hij is kleren in ieder geval, het hele project. Dat klinkt wel heel dramatisch. Maar Boudewijn de Groot in het Frieskies zelf ook is. Kees, dit moet voor jou echt een geweldig gevoel wezen. Want teksten schreeuwen, dan alles produceren, studio's, muzikanten, dat is niet niks. Nee, dat klopt. Dat klopt. Het is inderdaad hartstikke leuk dat het nou eigenlijk samenkomt op je midje. Maar ik nog heel veel mensen die bij het project belutsen binnen. Het inderdaad een gevoel van dit is echt een afronding. En de kroon daarop is natuurlijk de Boudewijn en Anja erbij binnen hier op die Dwarfsplein. Dus dat maakt het heel leuk en heel gezellig. En echt een hele mooie afronding van het zien en noemers die we dienend hebben. Ben jij vaker vertaald? Vertaald? Ja, ik bedoel... er zijn een paar. Er is wat in het Engels, 2 of 3 liedjes. En dat is het, geloof ik. Nee, dat is de muziek. In het Spaans? Ja, een Mexicaans of een vrouw die hier woont en Mexicaans is, heeft avond in het Spaans vertaald. En daar kreeg ik ooit een bericht van of dat mocht. Ja. Maar daar hebben we wel de tekst gelezen, maar ook dat begrepen wij niet zo goed. Vast goed gekomen met de Spaanse protter of zo. Zoiets, ja. Maar in het Engels dus. Maar voor de rest, Nederlands natuurlijk. Heb je zelf ooit tekst in het Engels geschreven of was het altijd Nederlands? Ja, ik heb nog een... wat ik dus straks zei, dat die zenuwen en zo met die beatgroepen om me heen.
dacht ik van, ik ga zelf met een beatgroep beginnen. En dan ga ik in het Engels zingen. Dus ik heb toen tegen Lennart gezegd van, Lennart, sorry, maar ik heb je niet meer nodig. Ik ga in het Engels zingen. En Lennart zei, oh, nou, dat is goed. Die dacht, die komt wel weer terug. Kwam ik ook na een paar jaar. Uiteindelijk wel. Ja, dus toen heb ik in die tijd wat Engelse teksten geschreven. En ik heb zelfs nog wat Engelse singeltjes uitgebracht. Onder andere met Rick van der Linden van de Exception. Helaas overleden. Hebben we 2 singeltjes gemaakt onder de groepsnaam Session. En dan heb ik nog een singeltje gemaakt met The Tower. Dat was ook een Engelstalig groepje dat ik had. Maar dat waren mijn studio dingen, ze hebben nooit mee opgetreden. En toen had ik het ook wel gezien. Toen ben ik nog even naar Dwingelo gegaan. Omdat ik dacht van, nou, ik ga nu zelf met een beatgroep beginnen. Trek ik me terug op een boerderij. En dan gaan we daar lekker repeteren, weet je. En, beetje communeachtig. Ja, liedjes schrijven. Het waren hippies, die kwamen uit Amsterdam. Dus wij zaten de hele dag te blowen. Zij hadden geen geld, ik had nauwelijks geld, maar ik moest wel alles betalen. Dus op een gegeven moment dacht ik van, dit wordt ook niks. Want er werd niet gerepeteerd, iedereen was te stoned de hele dag. Dus dat werd ook niks. Die heb ik toen de boerderij uitgedonderd en ben er nog even achtergebleven. Toen ben ik weer teruggegaan naar het westen, naar Lennart, aangebeld en gezegd, Lennart, zullen we weer verder gaan waar we gebleven waren? Dat is goed, zei Lennart. Ja. Dus toen zijn we verder gegaan, toen kwam de eenzame fietser. Dus ik heb heel even in het Engels gezongen, maar het is niks voor mij. In het Fries ook niet trouwens, denk ik. Weet je niet? Dat kan ik niet, Fries. Ik vind het zo'n moeilijke taal. Ja, vind je het moeilijk? Ja, ik spreek makkelijker Engels dan Fries. Ja. En ik denk ook niet dat ik de echte Friese schwung, dat smeuig, dat toch wat... vreemde combinatie van robuust en melodieus. En dat hoor ik ook hier. Er zitten hele harde klanken in. Protter en snotter en weet ik veel. Nou ja, de harde G ook, hè? De G. Ja, maar toch is het een hele melodieuze taal. Dus. Maar het zal ook wel aan Kees liggen. Die heeft natuurlijk de meest melodieuze woorden gekozen. Zo gaat dat in teksten, hè? Dankjewel. Tot straks. Dan gaan we naar de volgende artiest. Jan-Dirk van Ravenstein. Hoe verrast of hoe blij was je toen jij gebeld werd? Niet. Oh. Ja, ik ben heel eerlijk. Nee, graag. Ja, nee, het eerste wat ik dacht van, nee, dat kan niet. Het bestaat niet, je kunt niet. Er wordt natuurlijk heel veel vertaald van het Nederlands naar het Fries. Ja. En Boudewijn de Groot, waar ik mee ben opgegroeid uit mijn geboortetijd, dacht ik, nou, dat kan gewoon niet. Maar toen werd ik overtuigend gebeld door Kees. En die zei, ja, maar ik wil dat jij dat doet. Ja. Ik zeg, maar ik wil het niet. En dan denk er nog eens over na. Dus dan hebben we tijdens een lunch afgesproken, ergens in een prachtig etablissement. Ja. Heeft hij mij eigenlijk over de streep gehaald. Want het was eigenlijk, hij zei ook van, ja, maar Boudewijn vindt het zelf ook heel erg leuk. Ja. En toen dacht ik, nou, dan wil ik... Kwam er alle twijfel te komen? Ja. Toen dacht ik, nou, dan wil ik het wel doen. Maar ja, welk nummer dan? En ik ben natuurlijk een theaterman, dus het moest wel. Ik ben eigenlijk een acteur die zingt. Ik noem mezelf niet meteen een sublieme zanger. Maar dat was natuurlijk wel meneer de president. En waar ik zelf mee ben opgegroeid is Testament. Want ik vroeg meteen aan Kees, mag ik dan het Testament doen? Want dat was het eerste lied waar ik echt verliefd op was in mijn jeugd. Ik was 12 toen ik kennis maakte met zijn muziek. Maar het werd meneer de president en als een van de nummers. En toen zeiden ja, je mag er 2 doen. Nou, en de andere die hoorden mensen maar lekker op de cd. Ja, er moet ook nog wat reden op blijven. Ja, sowieso een goede reden om te kopen. Maar dan een soort cliffhanger van, luister de cd eens even. Ja. En wat ik van meneer de president zo leuk vind, het is zo verdomd actueel. En ik hoop ook dat die viraal gaat. Dat iedereen, dat we dan de Friese tekst weer gaan vertalen, ook naar het Engels nog weer. Dat iedereen kan lezen waar gaat het eigenlijk over. Ja, voor je weet hebben we een tweet van Trump over je heen. Ja, of ik moet beveiliging om me heen. Dat kan natuurlijk ook nog. Ja, we gaan het zien. Fake news! Ja, fake news. Maar het is geen fake nummer wat je gaat doen. Nee. En ik moet zeggen, ik vond het verschrikkelijk moeilijk. Ik heb een hele slechte nacht gehad. Het heeft de hele nacht in mijn hoofd gespeeld. Ik ben geen Fries van origine. Ik ben een Drent. En dat is dan wel heel erg lastig als je een Drentse tongval hebt. En je moet dan in het Fries gaan zingen. Dus we gaan het zo goed mogelijk doen. En ik heb hele goede hulp gehad toen ook met Kees. We hebben alles goed doorgelopen. En ik hoop dat dat nu in één keer vloeiend eruit komt. Vast te zeggen. Dames en heren, applaus voor Jan-Dirk van Ravenstein met meneer de president.
beste. Dream maar veilig in jouw mooie witte huis. Jo bent Donald Trump, het allerbeste. En in het heeste ander viel jou dus. Maar jouw uitgangspunten mat, wij respecteer je. Eerst het eigen belang, dan komt een oor. En jouw Twitter-regels mat dus inspireer je. Ja, wat hebben jou de zaakjes voor elkaar? Geen inken dat zo goed als jouw besturen. Democraten, profiteurs vol van verriet. Voort mij paarsen en het lange oude hoeden. Meneer de president, sleep sweet. Dream maar terug van jouw oerwinning en jouw zegen. Dream maar van jouw eerst ideaal. Belasting kan omleeg en nog leger. Daardoor emel je, dat vind je asociaal. En die vrouw je die door ook, je hebt zo'n praten. Van jouw sissen, hij ziet dus onderleer. Dat is een nepneus van die linkse democraten. Waar het voor jou is, die bin voor jou het kweer. Het klimaat in de natuur, die kan verrekken. En een moral ons de grens, maar kun je blied. Want vreemd volk in beter joet als bond vertrekken. Meneer de president, sleep sweet. Schrik jou in jouw dream, als tegenstanders komen. Naast jouw bedsteen in het skimmerskaat. Kunnen hem dan praten, driegen jou met bommen. Kom je eruit mij wie zijn meest praten. Van jouw zinnendogs, intussen kunt dit wel weten. Dat je skellen en driegen mij geweld. Us versplinterd en kan je niet verwieten. Een groot ego maakt het je ook geen held. Dream maar terug van gezag zonder vertrouwen. Dream maar terug oer storens en oer strijd. Maar ze breken jou meer aan, wij wil bouwen, meneer de president. Sleep sweet. Wauw, fantastisch, dank je. Dankjewel. Zo, nou dat was even een shaky hoor. Zo, Kees, hoe ging het? Oh, dankjewel. dankjewel. Hey, Blue lekker heen, dankjewel jongen. Ik doe weer achter de bar straks. Weet je, we met de hele begeleidingsband. Kees, ja, dit is prima toch? Ja, hartstikke mooi. Echt geweldig voor een Drent. Maar hier is hem een hele hartverzakking bezwaren dus. Nou ja, hij wie inderdaad wat scruten om het eerste dwan. En, maar goed, hij hier wel heel mooi drama in zijn kijk wat hij zei, in zijn hele performance. En zeker bij meneer de president zit er toch een zekere opbouw in. Weet je, op het laatst even bij de kiel pakt worden. En dat zeker op de cd is dat er heel mooi uitkomt. Wat in de achtergrond? Bist u altijd al tekstschreeuwer geweest? Kost u uit de muziek bij? Welke hoek maken we die pleertsen? Nou, ik vond het vroeger wel altijd heel mooi. En ik wou vroeger heel graag naar de Kleinkunstacademie. Maar de hoorde die zei, jongen, dan is de kostverschilling schielijk. Ja. En dat aan de bak. Als artiest lukt hij dat nooit. Dus leer eerst maar een vak en dan sjos maar verder. Dus dat heb ik die in. En ik heb altijd, een beetje in mijn vrije tijd, heb ik dit soort dingen erbij diend. Totdat ik dus, een periode heel volle teksten hier en leuke dingen hier. En mina niet als je me zei, jongen, dollar nou eens wat maaien. En ja, toen is dus dat Boudewijn een groot project komen. Wie is er een oorleiding om met die teksten bezig te zijn? Is daar op dat moment behoefte aan? Nee, ik ben altijd een liefhebber voor muziek. Ik ben vroeger discjockey geweest en ik ben altijd met muziek bezig. En taal vind ik heel leuk om daar dingen mee te doen. Poëzie, gedichten, meisjes, schreeuwen. En die combinatie, die vind ik vooral heel leuk om mee te werken. Prachtig man. Boudewijn de Groot, ik vroeg me, nog niet zo heel lang geleden heeft u een beetje half om half afscheid genomen. Een soort afscheidstournee was dat, hè? Met van de oude nummers. Ja, nou niet oude nummers. Of zeg je het nu te zwart-wit? Ja. Dankjewel. Nee, het is geen afscheid van oude nummers. Het is meer een afscheid vind ik ook een beetje dramatisch. Ja. Ik had niet zo'n zin meer om die oude hits te zingen. Dus ik heb zo vaak Het Land van Mazewaal en Jimmy en Testamenten van Dronken Protter gezongen. Dat ik had er geen zin meer in. En we waren dus aan tour de afgelopen 20 jaar. En iedere keer als we weer een nieuw programma deden, dacht ik van wat moet ik nou weer zingen voor bekend nummer.
dat ik toch niet al heel vaak gezongen heb. En die had ik gewoon niet. Ik had niet echt zoveel hits dat ik ben tenslotte de Beatles niet. Ik moest steeds weer terugvallen op de bekendere dingen die ik al zo vaak gedaan had. En ik dacht, daar heb ik niet zo'n zin meer in. Dus toen heb ik op een gegeven moment gezegd van... dit programma is de laatste keer dat ik al die nummers zing. En zelfs Avond had ik al een beetje moeite mee, terwijl het nog niet eens zo'n hit is die van lang geleden. Dus ik denk dat ik nu met de Vreemde Kostgangers, waar we mee gaan toeren, doe ik wel Avond. Er wordt hier gelachen. Ja, het is haar liedje. Zit het te drammen thuis aan tafel? Totaal niet. Nee? Ben je gek? Dat werkt ook helemaal niet. Nou, de drammen werkt niet. Misschien slinks. Nee, maar ook in dit geval niet. Maar het is je wel gelukt dus? Nee, niet mij. Het is de jongens die wilden het. George en Henny. Oké. Nee, George en Henny zeiden van... Ik zei van, ik moet wel een oude hit hebben en ik wil die niet meer zingen. Het enige wat ik heb, wat nog een beetje niet zo oud is Avond. Ja, zei Henny, laten we dat doen. Ik zei, nou nee, laten we dat niet doen. Maar zij bleven aandringen, dus ik denk dat ik dat dan toch doe. Maar dat zal dan nu echt de laatste keer zijn dat ik Avond zing. Daarna laat ik het aan Grietje over om het verder uit te dragen. Dat wou ik nou achteraan stellen. Van hoe is het dan om, nu wel in het Fries dan, maar toch, het zijn wel weer de grote hits. Om dat, daarmee bezig te zijn. Ik ben er niet mee bezig. Nou ja, maar je beluistert, de goedkeuring eraan gegeven. U zit hier, u moet het de hele middag aanhoren hier. Ja, nee, ik kan het niet. Nee. Grapje ook. Nee, als ik het maar niet hoef te zingen, ik kan het niet vaak genoeg horen. Oh, serieus? Ja. Oh, daar zit weer een verschil in. Ik ben wel een ijdele narcist, wat dat betreft. Dus laat ze het maar. Oh, laat ze. De komende 100 jaar mogen ze het blijven zingen en voor de radio afspelen. Als ik het maar niet hoef te doen. Dat is het. Kom straks weer bij jullie terug. Dankjewel. Nou, dan kreeg ik mijn gerust hart naar Grietje. Ja, ik denk voor hetzelfde heel tijd dat ik word die dingen ook naar die meer. Ik denk, dan hebben we een probleem met je nou. Maar het valt daar, Grietje. Doe mij het van de baas zelf. Ja. Krijg je toestemming. Fijn. Douwe is verhuizen naar de Vleugel. De band zit er nog even erbij. Hoe is het voor jou om te spelen? Hartstikke mooi. Ja, vind je het leuk? Ja. Best wel gek op dat soort vestjes. Heel erg protten, ja. Ik werk als muziektherapeut en dan kom je die vestjes echt in de muziektherapie zien. Omdat er soms mensen daar echt iets in hun rondvinden wat ze moeilijk verwidden kunnen. Ja, dat mensen echt rekken. Ja, zeker. Ja. Goed. Nou goed, welke game doen we, Grietje? Tip van de sluier. Ik hou me stil. Live in Noordwijn. Als ik mij die kroep en strik je ding gezicht. Als ik die vragen stel, toch stoot in eigen dicht. Kist door die zelfs wel wezen, veel genoeg van mij. Dan ontwikst weer al mijn vragen, zo komt er heel dit rietsels bij. En ook is die zelfs verstop je, want dan lagen spier weer op. Ook is die zelfs verstop je, als mijn gevoel wint van verstand. Maar Sagli stelt ze daar toch mijn vingers voort. Als los zon. Bist u bang van mij, of voor die zelfs misschien? Wat giet er in die om, als ben ik soms blind? Was toen mij graag voor die houden, viels die zelfs te min. Want op blues aan mijn mysterie, dat ik net uitvinden kan. En ook is die zelfs verstop je, want dan lagen smie weer om. Ook is die zelfs verstop je, als mijn gevoel wint van verstand.
Als ze gliest, stelt ze daar terug mijn vingers voort. Als los zon. Achter elke dien dat ik iepers koos, koos toe een oorgedien werd dicht. En sabluust in het schemerjocht van de orenkant en hak die nooit scherp in mijn zicht. Achter elke dien dat ik iepers koos, koos toe een oorgedien werd dicht. En sabluust in het schemerjocht van de orenkant en hak die nooit scherp in mijn zicht. Achter elke dien dat ik iepers koos toe een oorgedien werd dicht. En sabluust in het schemerjocht van de orenkant en hak die nooit scherp in mijn zicht. Wauw. Straks nog een nummer van Grietje en haar hele begeleidingsgroep, band, hoe neem het maar. Hoe heeft dit ompakt? Want er komt een vraag binnen en dan begin je ermee aan de slag. Ja. Wie is voor de reden om mij te doen? Wie is voor zoiets van, ja, leuk? Nou, ik wie wel een beetje twijfelachtig. Want ik dacht inderdaad, kijk wat Jan Dirk zei. Het is wel de grote meester. En ja, mag er aankomen of niet? En de koers, denk ik, krijg ze sowieso al die grote hits natuurlijk. Nou ja, niet alles. Nee, ik zei nee. Dus weer nog een soort ontdekkingstocht. Ja, klopt. Ja. Gist dan met muzikanten zitten? Of gist dan al eerst alleen zitten? Van nou, daar is maar eens mee ompielen. Nou, ik heb het eerst heel vaak beluisteren. En op een gegeven moment niet meer. En toen heb ik maar douwen het een en oor even Dan weet je de basis del zet. Ja, en een beetje proberen mijn eigen gevoel erin te brengen. En toen naar Kees, naar de studio. Ja. En vooral de muziek, hij daar nog, ja, toen klinkt het hier oors dan op de plaat, maar ben je daar echt heel bot mee aan de slag dan gang? Hij er heel bot nog dingen om verhoren? Ja, zeker. Ja. Ook wel helemaal opnieuw opbouwd. Ja, het is weer opnieuw opbouwd. Ja. En toch een beetje bij de kern blijven. Ja, dat is weer. Maar het is altijd moeilijk. Want je pakt het origineel of maakt er zoiets oors van dat ze het ik niet meer vergelijken kerst. En dan is dat het beste. Vind ik persoonlijk. Want dan komt er het meest van diezelf in waarom. En dat is ook de bedoeling, want dat gaat om muziek is emotie, wat dat betreft. Zeker. Straks meer, VM, dank u wel. Pak een bakje koffie, wat dan ook. Ja, dit programma, soms maak je afspraken en die zie ik nooit. Dus dan al hij bouwden wij een groot en het hele project in de studio. Ik dacht, Agen van der Zee, zijn de meest welkom om even een reclame te maken voor een aantal optredens. Nou, dan bloedt dat steeds zo simpel. Agen, maar du bent net alleen. Nee, ik heb Rieneke meegenomen. Dag Rieneke. Hoi, goeie. Hoi. En Agen is hier wel gauw eens, dan zitten we in een organisatie van festivals. Waar hebben best je nou voor? Het is nou net een festival. Het is nou een aantal bands achter elkaar op verschillende tijdmomenten niet in de maand. Ja. Dus we hebben deze maand hebben wij dus een band en volgende maand weer. Oké. Ja. Drok? Nou ja, voor mij wel. En waar zult dit al je plak vinden? Dit komt in de Molen. De Molen in Vrouwbuurt, Vrouwenparochie officieel. Ja. En we hadden de eerste band, hebben we plant morgen. De Drugstal Cowboys. Okay. En dat wordt weer een feestje morgen. Ben je met alle woorden, maar daar bent u dus van het podium serieus. Ben je van plan om er een echt serieus podium van te maken? Of eerst maar eens even zien hoe het erin is? Ja, we hebben een podium. We vorig jaar een beetje begonnen. Hartstikke leuk, vol meisken. En we vonden het eigenlijk hier wat serieus aanpakken. Dus vandaar Agen. Ja.
Ja, nou dan. Bel je? Ja. Dus elke maand hebben we een band. En het staat ook op www.livemusicdemolen.nl. Kun je alles op vinden. En wat voor muziek zin wil je Del zetten? Ja, een beetje rock, hè? Ja, maar mijn woord pittig. Daar houden we wel wat van. Ja. Een beetje old school of met ik... Oh, ja, oldschool is het eigenlijk wel het mooiste woord. Er zitten een paar oude rockers daar in die hoeken, dus kom op, ja, dan moet ik een kick kennen. Ja, vind ik wel. Goed, welke band is er zijn? Morgen begint ermee. Welke als eerste dus? Ja, dat is de Drugstore Cowboys. Ja, maar kun je wat meer over vertellen? Nou, het is de Herman Brood Tribute Band. En dat doen ze fantastisch. Ja, vind ik geweldig, ja, hoe ze dat doen. Alleen nog... de zanger zelf ken het jongen, maar Herman Brood ik net, dus dat wist wel goed dat je het. Nou, de volgende band die we hebben in december, dat is Wieke, en die ken was jongen. Ja, Wieke Rocks, hè? Ja, Wieke Rocks, ja, zeker. Ja, die mag ik hier nog eens even aan, want dat is hartstikke leuk. Maar dat is een beetje die smaker? Ja, absoluut. Of denk je dan meer hamburgers of weet ik wat, die je hem serveren verkeerd? Nee, joh, tafels aan de kant en die geven los. Dak eraf. Ja. Het is wel eten voor de tijd. Hè. Je kan er dus wel eten en na het eten, na het diners is, maar dan hebben we het concert. Ja. Maar de buik net al te vol? Nee, maar dat doe ik alleen maar. En dit, nou ja, met een beetje traditie, waar je haal wat ervaringen mee, maar dit is 1 keer in de maand straks. Ja, 1 keer in de maand. Ja. Weet je bij. Volle vraag mooi, ja. Hartstikke een mooie visie. Let maar even zien als het was. Ja. Live music. Mooi, hè? Winter warm-up. Ja, kom op. Het is in het winterseizoen, Willem. In het winterseizoen. Ja. Dus simmers net? Nee, april dat is de laatste keer. Dan hebben we Ivo. Die komt dan mij hoe heet het? Hij zit in verschillende bands. Ja, maar die rockabilly band. Hij zit alleen maar in een rockabilly band. Oh. Ivo, ja, kom maar weg. Ja, ik kom wel weg. Ja, want het is nog wel een paar maand. Ja? Volgende maand ben ik hier trouwens. Voor het Orenfestival. Dat is maar druk. En de beste provincie uitgingen? Ja, ik ben hier nou ergens ooit. Ja, helemaal. Scheveningen, toch? Ik kom speciaal voor die hier. En ik eens voor en dan kan een list. Ja, en dan kom ik weer rond. Voor dat. Goed, waar, hoe laat en wat is de entree? Wat zien, entree is zo'n 50 en Drugstore Cowboys. Waar? De Molenvrouw Progie. Met stenen maar erin. Ja, gewoon nou. Hartstikke mooi. Super. Doe lekker hingen. We gaan straks nog een heel soort mooie live muziek hier. Maar is het nice? Hast u last van kalkonslag? Vervelend nou? Doe is kalkonslag voorkomen op een simpele en effectieve manier met de Big Green. Bij de Big Green hast geen afvier nodig. De hoogst geen zout bij te vullen en we letten in chinstelling aan wetteronthudder de zoen en mineralen in het wetter. De Big Green is milieuvriendelijk, verbetert de kwaliteit van in drinkwater en is makkelijk te installeren voor een lege prijs. Dus was het al van die kalkonslag? Kies dan voor Big Green. Zoek voor meer informatie op big-green.nl. MS is een ongeneeslijke en zenuwslopende ziekte. Lichaamsfuncties kunnen zomaar uitvallen. Je weet nooit welke. En wanneer? Alles is onzeker. Behalve dat iedereen het kan krijgen. Laat mensen met MS niet aan hun lot over. Word collectant. Meld je aan op mscollecte.nl. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Word collectant. Meld je aan op mscollecte.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Straks verder met Boudewijn de Groot in het Friesk project. Maar eerst het Duitse de provincie met Dieter Seijers. Het Belgische bedrijf de Fruit Farm Group had het faillissement al vregen van glastuinbouwbedrijf Hartman in Sijsbjerrum. 2 jaar geleden was de Fruit Farm Group eigenaar van Hartman, maar al die tijd had er financiële problemen best. Verleden jaar was te reorganiseren door rekken 20 mensen haar baan kwijt. Maar die reorganisatie had het bedrijf net redden kunnen, zei Peter Zeilmaker van de Fruit Farm Group. Natuurlijk was er optimisme na de reorganisatie. Maar uiteindelijk breken de cijfers toch uiteindelijk een doorslaggevende rol in deze. En we hebben alles in het werk gesteld om tot oplossingen te geraken. En we zijn daar niet in geslaagd.
De problemen met het ijs in de Elfstedenhal in Ljouwert zijn voor het grootste mat oplost. Zo'n tiisdie kwollen de ijsmachines net genoeg om de 400 meter baan te broeken. Het ijs leidt er nogal in, maar kan net zwier belesten worden. Het probleem kwam door stikkende motors, vertelt directeur Klaas Siderius. Ja, de 2 motoren die stikken zijn 2 motoren die een dubbelfunctie hebben. Dus die hebben ik nog de functie om een beetje bij te verwarmen. En juist die 2 motoren die met stikken draait. Al wat kamerheer en ouder-jochter Rink Wegener Sleeswijk is Aronawasi verstoorn. Hij is 78 geworden. Wegener Sleeswijk wie jochter en had ik vicepresident van de Ljouwter Jochtbank West. In 1994 was er kamerheer van het Koninklijk Hoes. In die rol wie er onder andere belutsen bij de organisaties van bezitters van de koningin in Friesland of orenleden van de familie. Jonkers in kamerheerskip hier Wegener Sleeswijk ook orenfuncties. Zo weer voorzitter van het Fries Scheepvaartmuseum en secretaris van de werkgroep Maritieme Skiërnis. Nog 1 jaar en dan zetten de bestuursleden van de Stichting Centraal Comité 1944 in Haas er een punt achter. De stichting waard in 1944 oprichten kreeg na de Tweede Wereldoorlog en zei dat de doelen bereikt binnen. Dat doel wie het op poorten zetten van het culturele en sportieve leven in het Haas van na de oorlog. Secretaris Joop van der Heijden vertelt werd de stichting op het laatst zien omroen. Je wordt links en rechts ingehaald door andere evenementenorganisaties. Daarbij opgeteld het feit dat de eisen en de vergunningverlening van steeds meer regelgeving moet voldoen. Het is toen besloten om te zeggen, nou in 2017 al van we breiden er een punt aan. En dan is 2020, als we 75 jaar bestaan, een mooi moment om te stoppen. Dan het waar. De loft is beroemd, er is kans op Rijn. Er zit een matige, onvrij krachtige zuideestelijke wind en het is een graad als 9. Morgen eerst wie het waar, middags is het droog en ieder kans op zinnen, dan wordt het 14 graden. S'nachts hebben we weer geregeld Rijn en dan wordt het 13 graden. De R zit weer in de maand. Dat betekent herfst, regen, beslagen ruiten en rinkel de kinkel. Gelukkig is er de Univé autoverzekering. Dus bereken jouw premie snel op univé.nl/auto. En vanaf €4,55 per maand heb je er ook pechhulp bij. Univé, daar plukt u de vruchten van. Dicht bij huis, samen buiten aan de slag. Dat kan op de Natuurwerkdag, de grootste vrijwilligersdag in het groen. Kom zaterdag 2 november ook zagen en snoeien. En neem vrienden en familie mee. Kijk voor een locatie in de buurt op natuurwerkdag.nl. Allsafe mini-opslag geeft thuis. Allsafe mini-opslag is al 20 jaar jouw extra kast, zolder of schuurtje. En dat vieren we. Daarom krijgt heel Nederland een maand opslagruimte en 10 verhuisdozen cadeau. Ideaal voor al je zomerspullen die de beste opbergplek verdienen. Zoals je tuinset, fiets of motor. Ga naar allsafe.nl/20 jaar. Samen buiten aan de slag op de Natuurwerkdag. Zaterdag 2 november. Buurkracht is... Samen sterk. Klaarstaan voor elkaar. En elkaar kunnen helpen als het nodig is. En geven om anderen. Ja, dat vind ik heel belangrijk. Als je dat voor elkaar zou krijgen, ja, dat is wel buurkracht natuurlijk. Een beetje zorg voor elkaar ook. Ik vind dat het eigenlijk overal zo moet. Ook aan de slag met jouw buurt? Ga naar buurkracht.nl. Je moet thuis zijn, want je wacht op een pakje. Maar je wil in het stadion zijn, met je maatjes. En shit! Ja. Je wil zo graag thuis zijn, als je kinderen van school komen. Hé jongens. Maar je moet overwerken. Alweer. Met de Ring Video Doorbel kan het allebei. Zie, hoor en spreek met wie er voor je deur staat, waar je ook bent. Gewoon op je telefoon. Verkrijgbaar bij Ring.com of de betere retailer. Voor iedereen die niets heeft met elektrisch en liever gewoon een Golf rijdt, hebben we goed nieuws. Een Golf met maar 4% bijtelling. De Volkswagen e-Golf. Dat is de vertrouwde Golf met de E van elektrisch. 100% Golf, 100% Volkswagen. De e-Golf is per direct leverbaar en je rijdt hem al vanaf €42 bijtelling per maand. De Volkswagen e-Golf met 4% bijtelling. Wat wil je nog meer? Voor een nieuwe Volkswagen ga je vanzelfs naar Autoland van der Brug in Drachten, Snits en het Jervingen. En wij gaan terug met het muzikale dwarsplein van Friesland, Noorderwind Live. Dus nu wordt speciale gasten en een speciaal project hier in de hoes. Straks nog wel optreden trouwens van de Lady Birds. Dat is een jazzduo hier uit Friesland. Waar Ronnie Ruijsdal komt ook nog even het spul hier op een kop te zetten. Maar we gaan eerst terug met Boudewijn de Groot in het Friesk project. Kees de Wolf, de initiatiefnemer.
En de founding father, om het maar zo eens te zeggen in het Fries. Hey, dat is met die teksten bezig, Freek. Vertaalt hij dan om die zo mooi mogelijk te maken? Of probeert hij dan ook nog een soort van Fries gevoel in te lezen? Ja, ik vind dat Frieske, dat moet er natuurlijk in als je oer zet naar het Friesk. Dus dan moet die herkenning zo goed mogelijk wezen. En voor de rest, ik heb in al die jaren dat ik die nummers beluisteren en kennenleerd heb ik daar een bepaald gevoel mee gekregen. En dat gevoel probeer ik vooral in die nummers te lezen. En natuurlijk in het Friesk, de Frieske kwinkslager in. Maar zit er bepaalde eigen ervaring in? Ben je echt een tekstcrew geweest of toch het oerzetten oerheerste? Nou, toch wel het oerzetten oerheerst. Ik heb in die zin heb ik natuurlijk in elke tekst lezen we waarschijnlijk wel dingen van die zelf. Maar daar ben ik net echt mee bezig geweest. Ik ben meer een beetje bleun bij het gevoel wat ik maar die nummers hier en dat wil ik er zo goed mogelijk inlezen. En dat kan soms dus ik best wel in een wat oren setting, hè, zoals mijn man tiet. Dan kan je toch heel dicht bij dat gevoel bloeien. Ik al is het beeld wat je erbij hebt heel oors. Kijk eens meneer de president, ik kan in een hele oren tiert wijzen, maar het beeld is wel hetzelfde. En ik heb daar dus wel mijn Frieske woorden en mijn Frieske begrippen en Frieske beelden heb ik daar het Friese karakter aan Jan Wolt. Hè. Bijvoorbeeld, let buiten de stwarm wie nou maar razen, want we hebben Loekenvers. Ja, als je op een borgerij zit in Tierpenveld, dan is dat zo. Dat is typisch Fries, denk ik. Tekstcrew, het is een vak. Boudewijn de Groot. U was altijd bezig met Lennart Nijg. Hoe ging dat schrijven van die teksten? Deed hij dat alleen? Gingen jullie met z'n tweeën zitten? Hoe werkte dat? Nee, Lennart deed het alleen. En die gaf dan een tekst aan mij. En dan, hij zei ook niet... Hij zei wel altijd van, ik hoor wel altijd een melodie. En dan was het of iets wat hij zelf neuriede, of het was een liedje dat hij kende. En daar schreef hij dan de tekst op. Dus hij schreef wel altijd vanuit een zekere muzikaliteit. En dat merk je ook wel aan zijn teksten. Het kost hem ook nooit veel moeite om daar muziek bij te maken. Ik denk dat van alle teksten die hij mij gegeven heeft... ik denk dat ik bij 80-90% dat ik binnen een kwartier klaar was. Omdat het zo makkelijk was op zijn teksten... muziek te maken. Dus één tekst heeft het me 1,5 jaar gekost. Maar en welke was dat? Dat is Berlijn. Dat wilde niet. Nee, maar dat zat ook zo ingewikkeld in elkaar. Het was meer een soort kleine opera dan dat het een tekst was. Met verschillende coupletten die totaal anders waren qua ritme en qua rijm en zo. Dus dat kostte ontzettend veel moeite. En dan kan je wel... Bij ieder gedeelte kan je wel een melodietje maken, maar het moet wel een coherent geheel worden aan het einde. En dat kreeg ik dus niet voor elkaar. Dus daar heb ik heel lang tegenaan zitten hikken. En uiteindelijk is het wel gelukt. Maar dat heeft dus heel lang geduurd. Maar de meeste teksten van Lennart was een kwestie van een kwartier, hooguit een half uur. En het Land van Maas en Waal stond met 10 minuten had ik dat voor elkaar. Nou ja, maar het is... Het is ook een melodietje van niks. Nee, ik zit hier niet naar een complimentje te vissen, maar dat komt er dan zo uit. En bij avond duurt het dan een half uur. Maar het is bij hem is het zo makkelijk. Dat wil ik eigenlijk alleen maar zeggen. En als ik zelf teksten schrijf, dan doe ik er veel langer over. Ik zit nu zit ik echt uren, dagen... weken, maanden zit ik naar een tekst te kijken. En ik denk, wat moet ik ermee? Het begon meestal met een tekst. Ja. Dus? Ja. Het was altijd eerst... en dat is het nog steeds. Er zijn 2 of 3 liedjes die we geschreven hebben waarvan eerst de muziek was. Toevallig, vreemd genoeg, het eerste, Strand, was eerst de melodie, had ik aan hem gegeven. En daar heeft hij tekst op gemaakt. En er waren er nog 2 dat het ook het geval was. Maar meestal was het eerste tekst. En die teksten, Lennart Nijg komt met zo'n tekst aan. Ging je dan met z'n tweeën wel zitten van, nou, dat woord er wel in, dat woord niet, twijfel, herschrijven? We gingen niet samen zitten, maar ik kreeg de tekst en als ik dacht van, nou, dat vind ik niet. Op een gegeven moment had hij in een tekst het woord onderwasje gebruikt. Onderwasje? Kom op. Ik bedoel, onderwasje. Hoe kom je erop? Ik heb geen idee wat het betekent. En ik denk dat de rest van Nederland er ook moeite mee heeft. En misschien mensen boven de 75, dat die dat nog weten van ver voor de oorlog of zo. Maar onderwasje, daar kon ik dus helemaal niks mee. Dus dat hebben we toen veranderd. En er waren wel vaker het laatste couplet van
van Testament. Daarvan is de eerste helft ook van mij, want daar had hij ook iets geschreven waar ik niks mee had. En niet dat het slecht was, maar dus, dan zijn er gewoon dingen waar ik me niet in thuis voel, waar ik niks mee kan, waar ik geen beeld mee heb, waar ik geen gevoel bij heb. En dan zei ik tegen hem, in het begin zei ik nog van To, ik noem hem altijd To, hij noemde mij Bo. Zei ik, To, hier kan ik niks mee met dit stukje. Mag ik dat veranderen? Hij zei, ja, ga je gang. En op het laatst vroeg ik dat niet eens meer. Ik zei gewoon, To, ik heb dit en dit veranderd. Oh, dat is goed. To zei altijd, oh, dat is goed. Dus dat deed ik altijd zelf. Maar dat gebeurde af en toe niet echt veel. Alleen, er zijn 2 liedjes die ik totaal heb veranderd. Dat was Eneas Nu. Dat staat op Nacht en Hond, dat singeltje erbij. En Babylon. Dat was ook een tekst waar had hij een soort vreemde eigen taal verzonnen. En dacht ik ook, ja, daar kan ik niks mee. En daar kan waarschijnlijk ook niemand iets mee, dus dat heeft geen zin. Dus die heb ik totaal veranderd. Maar verder was het 95-99% van wat hij schreef, kon ik moeiteloos gebruiken. Geweldig geschreven, dankjewel. Ik ga naar je man, die zit al wel kleer, Adrie de Boer. Zit ik altijd te schreeuwen. Adrie, vreet me ik voort, maar hoe gaat dat bij die halen? Wil het soms echt snel en dan zit er 2 dagen op? Hoe zit het bij die? Nou, ik denk dat ik wel overeenkomst met Boudewijn heb. Want ik maak graag op teksten van Gini Bastiaans en onder andere Jury van der Meers, jongen. En dan heb ik ben permanent een meldijtje. En maar ik zelf schreeuw en denk van, oh ja, wat maak ik hier mee? Ik ben nog maar eentje dwanden en dan denk ik, ja, dit is wel leuk. Echt een verrakselpartij. Het is een verrakselpartij, maar componeren, dat geeft me wat makkelijker. Jou met een tekst en ik heb inderdaad binnen een kwartier. En begint het bij die meestal tekst? Wel, echt tekst, hè? Ik heb wel zo'n proberen, maar dat slaagt het me net, want dan wordt het een dwangetje. Ja. Ik ben graag, ik met de sfeer van een nummer proeven. Nou, mijn grootste hitje Zoon bijvoorbeeld. Ja. Ik kreeg daar in de tijd weer nog geen computer. Ik kreeg een brief van Gini met de tekst erin. Zo'n, ik heb een paar keer trollezen. En ik ga achter de piano zitten en het nummer wie in 3 minuten componeert. Ja. Zolang wordt het nummer ik. Ja. Het weer 1 keer klaar. Ja, soms is dat. Een bijzondere ding ben dat, ja. Welke kies je? Op de voendeling van het Ameland. Prachtig. Adrie de Boer, dames en heren, live in Noorderwien. Als lidspopke speelde dromen op het strand van Ameland. Van een schip al gooit, on een reddingstolle versboen. Hij hier de warme zee, liek als in met me scoorde field. En raasde onder judderen op strandvoen. Het Ameland bekommer hem om de jutter. Die het libben van de zee, de winnaar strijd. Ze brachten hem wat kleintjes voor het jonkje. En ze scharrelen de jutter trouw de tijd. Zo volle leefde kreeg het jonkje van de jutter. Hij paste goed bij vol verzwaarders die altijd reed. Maar door de voendeling voor het niet begon te praten. Wie zijn eerste wutje zei. Op het strand van Ameland. Hij wie altijd op het strand. Wie voor de woeste zee niet bang, en courage om te vloten keerde. Het Ameland zegt krijften in de voeling, ik marsje razende zee bespiel ik in. Want hoe is het oorstads mogelijk, dat de zee hem weer omloedt voor een berg. En wat hij raasde, dat kon hij niet vertellen. Dat verwaaide mij de wind voor door het strand. En doet ze die te vregen, zei die. Ik denk dat hij roept, ik kom eroon. Ik kom eroon, ik kom eroon. Leven, zee, mooi strand. Ik kom
het strand van Ameland stiet een jong feit in Simmerjoen. Hij zei je wat, maar stop de stade hoors je klein uit. De vloot maakt hem weer, de warme scoort van mijn waarom. Nog een keer zeggen efterom, roem door de zee. Het Ameland zeren door de vierde. De blinde voeling uit ieder koel. Ze hier naar boven op het nu verzamelen. Die uit de goede, dat er wat gebeuren zou. In een begon de voeling te razen. Zijn passiespul klonk das vol van hoop. Waarom neem hem? Je twijfel is je eigen. Valt er in de wegen voor wie en verzoop. Ik kom eroon, ik kom eroon. Leven zee, mooi stroom. Ik kom eroon. Ik kom eroon, ik kom eroon. Leven zee, mooi stroom. Ik kom eroon. Dankjewel. Adrie de Boer, mijn zien vertolking van Boudewijn de Groot. Klonk mooi man, dankjewel. Je bent Rob van 112 centjes miste. Ik begin aan de roer. Maar goed, dat zit heel mooi op de cd al een keer. Dus die cd zo zit meest caping gewoon. En dat maakt het er toch echt en live en puur, toch? Ja, dat is ik zo, tuurlijk. Ik zal in de eerste en de laatste waar die een keer een stukje tekst mist. Ja. Maar het is een prachtnummer om te zingen. En ik zag het ook helemaal voor mij. Zat Kees dat beschreven het bepaalde beelden het te krijgen bij wat oors maken aan het originele. En dat is zo mooi. Ja. Dat mag je ondervinden. En dat is muziek, toch? Kijk even op, ja, druk maar eens op een goede knop, dat is heel dreig. Ja, en de grap is, Kees die heeft met 2 ballades bedeeld. En dan heb ik zelf weer een orde van de plank al hellen, zeg maar. Want het past me heel goed, een ballade. Dus er komt binnenkort een ballade van mij uit. Dan komt je maar weg. Zullen we het zo oppraten? Doen we dat, ja. En ik vond het mooi, dankjewel. Dankjewel. Adrie de Boer, dames en heren, jawel. Ik geef naar de groep Supercactie Grietje in het midden, maar die is nou voortstuurd, tijdelijk, want ze komt straks weer om. Kan ik je hem vertellen? Jan Nota, hoi. Ik ben even nu zien dat ik hier net alles weg verniel, daar ben ik heel goed in. Hoe is het? Ja, best. Ja. Nou, ik ontdek de vraag eigenlijk een beetje van, ja, er komt er een telefoontje of een mailtje van een meneer De Wolf en die zei, was wel mij doen. Ja, toen dacht ik leuk. Ja, oké, bedankt weer voor het... Ja, ik weer wel enthousiast. Ja. Alleen nog ik hier een probleempje, want ik hier krijg een Belse Parese. Dus hij zei van, nou dan kunnen we dat binnenkort wel even insjongen, want het vesk is al klaar. Oh, ja, ik zei, ik heb hier een probleem, want ik heb krijg de week ervoor weer op de week erna, maar ik roem maar een Belse Parese en dat betekent een zenuw... ja, maar stel nu uitleggen. Een ontstoken, de gelaatsverlamming van Bel, dan is er een zenuw in die wang. De helft van het gezicht zakt het naar beneden? Ja. Oh jee. Ja, dus... Ik de broer. Zoals er nou wel aardig synchroon uit. Maar, het is weer ruglutsen. Ja. Maar dus ik zei, ja god, ik liep me hartstikke leuk, maar het wordt nou niks. Nee. Want, nou ja, wat bloed nu weer. Het is wel een hele vreemde uitviering. Ja, maar wonder boven wonder, goed vitamine slikken en een maand later toen heb ik Kees opbellen. Ik zei van, nou, ik ben eigenlijk wel best een 4, dat kan wel even. Ja. Dus mijn soort nog en willen ben ik toen naar Akerum naar de studio rijden. En nou hebben we eerst eens even praten en koffie dronken en toen ben we aan het jongen. Boudewijn de Groot, wat haast bij de veskes? Nou, mijn mem die had de platen in de kast. Mijn hart die houdt van de country en de Duitse muziek en de opera. En mijn mem die wie wat meer, wat rebelser eigenlijk. En die hier de platen van Boudewijn en ik in huis. Ja. En nou ja, daar heb ik het dan in het verliezen eerst eens mooi. En toen kocht ik later eens een verzamel-cd. En nou ja, die veskes die ik ook op een gegeven moment al in dromen. Alleen nog...
toen kwam Kees met dit versje. En dat was voor mij wel weer een nieuwe ontdekking. Dat ik dacht van, oh, deze ken ik helemaal net. Nee. Maar wat is leuk en vrolijk en snel. Een beetje tempo erin. Ja. En ik dacht, ik krijg nog een versje wat prachtig mooi bij mijn post. Want het gaat eigenlijk over iemand die de veiligheid wat behouden wil in zijn eigen dorp, in zijn eigen omkrieten, in zijn eigen omgeving. Lekker veilig en dan kun je gewoon daar in jouw ploegje wezen, waar je binnen. Ja. En uiteindelijk eindigt het versje maar ja, en sommigen die vliegen eruit. En nou, op een gegeven moment ben ik er een beetje uitvlaasjes, maar vroeger was ik het niet eens in te bellen voor stage. En nu stink ik elke week aan een flinke oorlog in de stad alleen om op te treden. Ja. Dus grenzen verliezen en of net. En je moet met beide tevreden wezen. Just do it. Ja. Hoe heet het? Onderus. Onderus, dames en heren. Live in Orwin. Jan Nota. Het is een stad, het is een dorp, het is een boorschip als een streek. En dan mast het met hem al wel een eerste lange preek. Dest gooi zoist in de winkel, kind op rekken, ja hij is best. Kom dan maar te betellen, want dan komt ze uit een goed nest. En dan kist er lekker zeuren, mooi een oordeel krijgt als mem. Omdat elke hier wel wat het er en koe zeuren kin. Oh, en wat vies het en gezellig, want ook kist er elke nien. Hier een praatje en een pilsje, het werk dat is dan dien. En als het er rust, mooi zin al in de keet. Lekker soep en wat blauw, interesseert het die je reet. En dan giest ik op vakantie, mooi die maten elk hier. Lekker soep op de Schelling, als een weekendje naar skier. En dan hast nog alle tijd, dat gezellig is voorop. Lekker hing je in die ploegje, omdat viel dag stop. Skilks is het oost, waar het geluk dat er op die taam. Maar dat feest in deze jaren, lenter is het zaan. En ze groeist op in die ploegje en wat viel het even vertrouwd. En zo nou een andere winkel, als dit eten geen iljoud. En dan mast ik maar eens trouwen, want dat wordt dan echt restiert. Mooi een famke uit de boeren, en man wat ben je bleed. Mooi een prachtig mooi kanspultje, even verder op de streek. Mooi een hagen en wat blomkes om een mooie groene bleek. En dan begist te prakkerseren, van heb ik soms wat mist. In die eigen liedse warke, rest al alle mensen kist. De een libbet als je libben, want het viel voor hem vertrouwd. De oorbeknipte straten en het zoekst te benauwd. En dan weten ze hoe vier dat hij springt. Zijn Frieske bloed zo broertje als hij om Friesland denkt. Ja. Prachtig. De Adrie miste krijg wat, nee, ik draai wutsies. Maar goed. Dat ben we live, hè? Dat neem je solidariteit. Ja. De vierde zieketje van... Ik wie even die vind ik wel leuk. Jan Nota, dames en heren, muzikant, internationaal biersommelier, biemker, campingbaas, tuincafé-eigenaar en bargehouder. Dekt het een beetje de lading? Ja, dat klopt ongeveer wel. 16 spek. De giet man die weer hier naar de slachters. Serieus? Ja, zeker. Ja. Oh, geweldig, man. En die muzikale avonturen. Dit natuurlijk, maar er doet meer, hè? Ja, nou ja, het is een soort feestjes en partijen coverrepertoire. Oh, daar staat een product. Ja, maar je hebt hier net krijg op versjes kroon. Al rond de tiers moest ik een workshop aan versjes kroon voor een schoolgemeenschap voor leraren en leraressen, hoofdzakelijk juffen. Ja. En daar hebben we een schoollied skreun, maar ook hoor, zeg maar. Oh, dus leuk. Dan, avontuur je dat vers, zeg maar. Ah, mooi. Leuk om mee te maken dus, dit? Ja, prachtig. Ja. Ben je enthousiast van. Doe maar staan we, was droklook, hè? Mooi bezig. Mooi, goed zo. Ja. Hartstikke mooi. Oh, die shirt ging alweer. Daar ben ik al heel beetje bang voor. Ja, Nota, dank wel. De band zit en je maar daar nog een nummer met Grietje doen. Oors kom je hem de door hier natuurlijk. Ik ga even naar Grietje King, maar niet onbekend hier in dit programma. Vaak vanwege solo-zaken. Maar les wie ze met Roel Slofster hier te gast. En wel aardig weer Kees de Wolf hier te leven nu, die Grietje. Want toen was ik wat bemoeid met de teksten, hè? Ja, bemoeid. Ja, dat klinkt wel wat. Maar ik bedoel het goed, ja, nou, het weer die orengrietje, die trouwens prachtig zongen ken, die heb ik dan op Facebook. En die hier een tekst dieet. Ik leeuw dat het maandtijd weer en dat wie het lezen op Facebook. En ik weer echt helemaal onder de indruk. Ik denk, wow, wat is dit prachtig oerzet toch
wie dan ik, maar ik wist net wie het weer. De tekst rekken die je echt dus. Ja, en alleen nog wat mij nog meer rekken, wie dat ik een peer, ja, flaterkes zeg, in het Friesk. Ja, en wat mij dus rekken weer, ik vond het zo bijzonder dat het voor 94, 98% echt helemaal gay weer. Wist wel echt dat prachtige, aanvoek Friesk, maar dan weer er een paar woordjes. Ja, en dat doogde net. En ik denk, oh Heden, hoe zit dit? En hoe ging je hier nou even tactisch mee om? Ja, je moet het ook wat aardig brengen. Ja, dus ik hier Grietje een berichtje stuurt. Dan zo van, geweldig. Hartstikke mooi tekst, hartstikke mooi lied. Maar als dan de vrouw in gaat, maar dat toch eigenlijk ik wel geef. Nee, er is niks mis mee. En nee, Ik ben een taalbarbaar, maar... Ja, nee, maar wist, ik vind het maar als het onderling, apps, zat wij berichtjes, maakt het niks uit. Maar als het de verwachting zit, dan maakt het even roos. Dan is het even wat. Op de cd en dan komen erin een boekje. Dus, zei Grietje, dan moest maar contact opnemen met degene die dat in de... en zo ben ik dus toen met Kees de Wolf in contact kwam, die Nederlands mailde. En ik mailde Friesk. Maar een stickers, ik denk 6 of 8 mails later, mailde hij ik in het Fries. Zo, dus dat kwam helemaal goed met Kees. En we hebben wel heel wat oud mailt, hè. En dan weer dit, dan weer het, een streekje of een dakje, wist wel, van die dingen die in het Fries best lastig binnen. Maar daar heb ik hem door mij helpen kent. Dus ik vond het wel heel mooi. Mooi project. Hartstikke mooi. Ja, ik vind het echt een heel mooi project. En los van het project, er was het testament ook al eens oorzet, hè? Ja, oorzet. Ik heb er zelf een tekst op maken. En dat is al een periode. En ik heb de Friese cultuur beschreven van hoe zou dat wezen in 2044. Is er dan nog wat over van uw taal? En dat heb ik maken op testament. Omdat, dat metrum en alles, dat is gewoon geweldig. En ik heb het maken in het ramt van, dan geven we maar weer een grote sprong, de slag bij Waasbedenking. Want in 1945, dat. En in 2045 zal het dus zo'n 100 jaar van liefde. En ik hier zelfs door het gevoel, die bedenkingen, ze zeggen altijd maar waarom. Ik wil een keer fruit zien. En doe ik de muziek van Testament daarbij broekt. Dus ja. En die oezing had ik, of die hertaling, zeg maar, die had Kees ik lezen. Vond Kees ik leuk. Dus waar wit komt er bij een volgend project. Mooi verhaal, dank je, Grietje King. Maar het aardige, ik heb Boudewijn de Groot en de manager proberen uit te lezen de slag bij Waas. Ja? Ik had proberen, ik ben er naartoe gekomen. Goed, nice! En dan komen wij weer met het laatste woorden van Orwell Live. Jochentje, Fries om Utens, Hans Henricus Schotanus Asteringa Itzeda begint als eerst op een vraag met het maatje van radioprogramma's. U luistert naar het eerste Radio Soirée muzikaal op golflengte 670 meter. Denai wordt het neerweg stil in de ether. Voor een Fries programma schakelen we nu over naar de studio in Leeuwarden. 2000 jochentje, de radio besiert 100 jaar. Bravo! Dat is geen van de Bergen Fries! Deze weken bij Omroep Friesland. Alle dagen de mooiste radiorubrieken van Doel. Nostalgische en historische fragmenten. Alles denken is onvolslaan. En antwoord op de vraag, kan het medium nog eens 100 jaar mee? Omroep Friesland. Deze weken 100 jaar radio bij Omroep Friesland. 70 min 2. Nein, auch wir gehen nicht nach Düsseldorf mit Weihnacht. Tuincentrum De Boet in Hoogwoud heeft een sfeervolle en unieke kerstcadeaushow. Boordevol inspiratie voor de komende gezellige maanden. Hip en trendy of juist traditioneel en klassiek. Tot kerst vrijdag koopavond en elke zondag open. Kijk op www.deboet.nl voor alle informatie. Nieuw bij Kruidvat. Fuji Instax Minifilm Duopack nu tweede halve prijs. Niet te filmen. Dat is €11,25 per pak en je kan er 40 foto's mee maken. Dus in een flits naar... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Snijn, in Friesland ook. It's de eerste. Hanzo Itzada slingeren 100 jaar de allereerste radio-uitsturing van Nederland de loft in.
Waar wie deze nieuwsgierige pionier uit Weidem, die in 1944 door de Duitsers deersketten waard. Radio- en podcastmaker Botte Jellema ziet het uit. Goeiedag! Wordt u ook wakker met gewrichtspijn? Ontdek dan nu de nieuwe Voltaren Emel Gel Extra Sterk. Voltaren Emel Gel Extra Sterk verlicht de pijn en remt ook de ontsteking. 1 keer aanbrengen per 12 uur. Voltaren. Bewegen blijft een plezier. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel bij gewrichtspijn van knie of vingers. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Mariette Krol met het NOS Journaal. Minister Grapperhaus gaat om uitlevering vragen van een van de 2 IS-vrouwen... die zich woensdag hebben gemeld bij de Nederlandse ambassade in Turkije. Als Turkije haar niet berecht, wil Nederland dat zelf doen. Van de andere vrouw is de Nederlandse nationaliteit woensdag afgenomen. De procedure daarvoor was al begin september gestart. De 2 vrouwen zijn enkele weken geleden ontsnapt uit een gevangenkamp in het noordoosten van Syrië. Ze zitten inmiddels met hun 3 kinderen in een Turkse cel. Een maatschappelijk werkster uit het Harde in Gelderland is veroordeeld voor het bestelen van een demente vrouw. Ze kreeg 240 uur werkstraf en een half jaar cel voorwaardelijk. De maatschappelijk werkster haalde met een vervalste handtekening bijna €250.000 van de bankrekening van het slachtoffer. En dat geld gaf ze uit aan onder meer woonspullen en een vakantie. De zaak kwam aan het licht na het overlijden van de vrouw. Google neemt maker van slimme horloges Fitbit over voor $2,1 miljard. Fitbit werd opgericht in 2007 en is bekend van de horloges die bewegingen van gebruikers meten. Volgens Google zal de informatie van Fitbit-gebruikers niet worden gebruikt voor advertenties. En het bedrijf belooft dat mensen de mogelijkheid hebben om data te verwijderen. Fitbit heeft vooral grote concurrentie van de smartwatch van Apple, dat ruim een kwart van de markt in handen heeft. En sinds gisteravond is de belangrijke verbindingsweg van Amsterdam, de A10 Zuid, afgesloten. Niet alleen voor automobilisten, ook voor treinreizigers is de Zuidas tot maandagochtend onbereikbaar vanwege werkzaamheden. Er wordt een plaat van 70 meter lang op zijn plek gezet. Die plaat gaat dienen als dak voor de tunnel en een dek waar treinen over moeten gaan rijden. De ANWB en de gemeente Amsterdam adviseren mensen om dit weekend en vooral vandaag thuis te blijven. Het weer. Van tijd tot tijd regen. Het is 8 tot 14 graden. Morgen is het wisselvallig. Maar in de middag ook af en toe zon bij een graad of 15. Dit was het NOS Journaal. Noordwijk Live had nog 1 uur te gaan, dames en heren. Straks echt een soort van finale van het Frieske project. Mij Boudewijn de Groot natuurlijk in het Friesk. Maar echt nog muziek van 2 dames in mijn jazzmuziek. Ladybirds hieten ze. En we hebben nog Ronnie Ruijsdal straks de gast in het komende uren van Noordwijk Live. Graag tot dadelijk. De Suzuki Vitara. In de private lease al van €200 in een 1A. Informeer bij Auto Kamminga in Ljouwert of bij Autobedrijf Strikweda op het Jereveen naar hoe het zit. Bij Kamminga en Strikweda, SuzukiRijden.nl. Heb jij ook last van droge, branderige of vermoeide ogen? Dan wil je een snelle oplossing. Avogeloogdruppels geeft langdurige bevochtiging en verlichting en helpt je droge ogen te verzachten. Avogeloogdruppels helpt. Door consumenten beoordeeld met een 9,4. Medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de gebruiksaanwijzing. Hola amigos. Wil je de kunst van Mexico ontdekken? Kom naar de tentoonstelling Intens Mexico. Identidad, politiek, seks en dood. Bienvenido a Cobra Museum in Amstelveen. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg in het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. Het is weer vreemde midden, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind
En welkom bij het laatste oerleweg van Noorderwind Live. Daar we natuurlijk nog altijd dwaande binnen met het prachtige project Boudewijn de Groot in het Friesk. Straks, twee dames hier ook nog. Jazz, want daar ken ik nog in. Dit weekend. Eerst eten en dan lekkere jazzmuziek luisteren. En we gaan, net keer damesduo hier. Ladybirds in de studio en Ronnie Ruisdaal. Altijd goed is, komt hij ook nog deel om het feestje helemaal af te sluiten. Maar eerst praten we nog. En Silva Aas is ik nog jaren in je nummer van dat project CD is clear. Kees de Wolf, ik begin met jou, want wie ik nog in de stress, want dan is je nog maar al je CD's om. Maar dat wie nog even spannend, hè? Ja, dat wie inderdaad spannend. Ik hier alles mooi in de planning staan en om de CD's hier voor deze dag klaar te hebben. En 10 dagen voor het dit, ja, giet de CD-fabrikant net fiet. Dus dat wie even een probleem en dat wie even paniek. Ik denk, hoe moet dat nou? Maar er zit echt een heel goed bedrijf in de blessen. Ja. Nog krek op de provincie zo'n beetje. En die had het voor me ook gekregen dat ze toch op die kleer kwamen. Het zweet op een kop dus? Ja, absoluut. En net alleen nog op een kop. Nee. Wat zei je? Dat hebben 2 weken niet een keer voor mij. Ja, klopt. Ja. Dat weer met de hoenekop. Die hier hetzelfde probleem. De hoenekop hier een album uit. En die gang, dat zei het goed. Die hier hetzelfde probleem. Die moest ook op een laatste moment. Dat is trouwens een heel verhaal. Een avond. Ik hier het eerst schreeuwen voor een man. En in het project kwam ik er dus achter dat eigenlijk er iemand wie wezen moet die dat jongen moest. En dat wie Grietje. Maar toen ik het nog voor een man hier, heb ik Emiel benaderen. Had die het jongen voor. Van de hoenekop. Ja. En die vond het hartstikke leuk. En hij zei, ik heb nooit gedacht dat het me even vregen zou. Hij zei, ik zong alleen nog mijn eigen repertoire. Maar hij vond het wel een hele eer dat hij ervan vregen werd. Ja, dat is keerig, man. Boudewijn de Groot, muziek en business, dat heeft altijd aan elkaar vastgezeten. Hoe is de relatie altijd geweest met de business? Niks met elkaar te maken. Nee. Vond u dat makkelijk, moeilijk, ingewikkeld? Platenmaatschappijen, marketing en dat soort dingen? Ik had er nooit zo heel veel mee te maken. Het enige wat ik hoefde te doen was promotie in de zin van interviews en televisie- en radiooptredens. En dat is meer ligt in het verlengde van wat ik deed, liedjes schrijven en zingen. Dus andere promotie, dat deed de platenmaatschappij. Heeft u ooit het gevoel gehad om geleefd te worden? Vooral... Nee, hè? Nee. U was toch populair, en zeker bij de jeugd. Echt een popster. Of vindt u dat niet van uzelf? Nou, ik had geen groupies, dus ik voelde me sowieso geen popster. Geen groupies? Nee. Dat hoort er toch bij, seks en rock'n'roll en zo. Maar bij mij was het niet eens rock'n'roll. Ik zong mooie liedjes en ik wilde wel af en toe graag rock'n'roll zingen, maar ik heb gewoon niet zo'n stem en ook niet de uitstraling. Dus ik hield me bij de andere kant van de lichte muziek. Ja. En ik heb af en toe wel geprobeerd met nummers om een beetje rock'n'roll-achtig te zingen, maar zo'n stem heb ik niet, dus dat heb ik verder niet gedaan. Maar de hele commercialiteit daarvan en het geleefd worden, dat heb ik sowieso nooit ervaren. Grappig, uw beeld, uw ervaring, uw beeld op uw eigen carrière is toch wel weer anders dan heel veel mensen hebben. Hè? U was de man van de hits en de posters, boven het bed bij wijze van spreken. De grote releases. Er werd ook al genoemd, u was een rebel. Ik laatst in de documentaire Zuiker. Of ik vond mezelf ook niet eens een echte protestzanger rebel, geloof ik. Hè? Nee, protestzanger heb ik altijd zoveel mogelijk vermeden. Want dan word je in een hoekje gedrukt waar je heel moeilijk weer uitkomt. Protesteren in de tijd van de provo's. Ik vond het allemaal wel spannend. En ik was wel eens met wat ze deden en zeiden. Maar ik stond nooit op de barricade. En zoals ik ooit in een van de laatste platen in een tekst schreef. Ik stond op de barricade toen de laatste steen al gegooid was. Ik bedoel, dus dat soort dingen. Ik was niet zo erg als Harry Mulisch, die door de provo's verweten werd dat hij altijd in zijn sportautootje achter de demonstraties aanreed. Maar ik liep wel mee. Een held op sokken. Op wielen. Ja. Ja, op wielen. Ja. Maar ik liep wel mee en als het moest ook nog wel vooraan. Maar ik ging niet echt. Ik was geen echte provo. Nee, maar grappig hoe het beeld er is van Kees, als ik uw naam noem, dat is populair en er zitten vast groepjes bij en seks, drugs en rock'n'roll. Niet dus. Nee, helemaal niet. Nee, ik heb het ook niet gemist per se. Ik bedoel, ik was... Nee, anders had u het wel gedaan. Toch? Nou, dat weet ik niet. Nee, ik was keurig getrouwd. Ik had een kind en later 2 kinderen. Ik zat er ook niet echt... ik was er niet op uit of zo. Maar ik was ook veel te verlegen trouwens. Dus, maar ik heb ook daarna nooit echt de schade ingehaald. Dus, nee. Dan was er ook geen behoefte en dan is het ook klaar, toch?
Ik weet niet, je klinkt als een man met ervaring. Nee, daar gaan we nu niet over beginnen. Hou maar op. Doe ik ook wel op uw leeftijd. Maar goed, dankjewel. Kees, nou, officieel wil ik het net nemen, maar toch even een officieel momentje tussen aanhalingstekens dan. Want er wordt onhandig hier, er wordt wat sissen, er wordt wat dwaan. Maakt hij de microfoon, ja? Dat ken. Want ja, bij die cd, je hebt natuurlijk een eerste exemplaar. En ik zal het nu in het Nederlands gaan doen, Boudewijn. Want ik hoorde je daar zo straks wat zeggen over de Friese taal. Maar ik zag je deze week ook in een reportage van Omroep Friesland. Toen ze bij je waren geweest in Heemstede. Zag ik je daar ook op een stoel zitten in de kamer. En daar sprak je prachtig over een lieve Friese zangeres, Grietje. Yeah. En de manier waarop je Grietje zei, dat was eigenlijk met de perfecte Friese tongval. Is dat zo? Ja, en even later zag ik je voor je televisiescherm, voor je computerscherm meezingen met Avond. Lid de Stwarmino Maraze. En ook dat kwam er heel goed uit. Oh ja. En als ik dan terugga naar de eerste keer dat wij het samen over de teksten hadden. Toen zei je van ja, ik vind het eigenlijk maar een beetje een gek soort van Zweeds, hoekig. Een beetje vierkant, harde klanken. En ik zag dus toch dat langzaam maar zeker dat Fries een beetje verder in je is gekomen. En ik zag zelfs een beetje plezier toen je achter die computer zat. Lacht om bepaalde vondsten, bepaalde klanken. En dat was heel mooi om te zien. En ook dat je daar plezier in had. Want dat is eigenlijk wat voor mij de zweem is die we rond het project hier in Friesland hebben gehad. Ik had 10 teksten. Ik wist verder voor de rest helemaal niks. Hoe tot een eindproduct te komen. Wat we nu hebben, een cd. En ja, ik ben dus de straat op gegaan. Ik heb aan deuren geklopt van mensen die dat misschien wel wisten. En de perfecte loper daarbij was de naam Boudewijn de Groot. Want als ik dat zei, ik ben bezig met het project Boudewijn de Groot, was het alleen maar enthousiasme, inspiratie, mensen met mooie verhalen. En zo in die afgelopen 4 jaar is er een club gekomen die hele leuke dingen gedaan heeft. En iets gemaakt heeft waar we met z'n allen heel erg trots op zijn. En ik ben er ook heel erg trots op om jou zeg maar de samenvatting daarvan, het eerste exemplaar, nu te mogen overhandigen. Hij heet heel simpel, maar eenvoudig Boudewijn de Groot in het Friesk. Boudewijn de Groot, dat ben jij. Dat is de muziek. En het Friesk, dat ben ik. Dat zijn wij. Dat is onze taal. De vlecht daarvan in het lijstje, met een voor- en met een achterkant. En met heel veel respect en met heel veel warmte wil ik je die graag overhandigen. En daarbij bedanken voor je ontzettend leuke reacties en de manier waarop je in het project hebt gestaan. Dank je wel daarvoor. Kees, dankjewel voor deze. Zit er een plaatje in ook? Of is dat ik kan hem niet draaien. Dus. Oké, dan draai ik de andere wel. Nee, dat respect is geheel wederzijds, de warmte ook. Ik heb je leren kennen als een zeer bevlogen ambassadeur, zou ik bijna willen zeggen, van de liedjes die Lennart en ik geschreven hebben. Zoals ik al een paar keer gezegd heb, ze zijn echt schitterend vertaald met ook een paar rake vondsten erin. Waarvan ik al noemde, ik beloof in plaats van ik geloof. Dat vind ik een schitterende vondst. Het feit ook dat je het laat zingen door een maske, zoals ze in Vlaanderen zeggen. Ik weet niet, een meisje, wat is dat in het... Ik zou zeggen, ouder famke. Een ouder famke. Met een prachtige stem. En ik ben zeer ontroerd als zij avond, dat heet dan, nu heet dat, ik weet niet hoe het heet, maar Moantiet zingt, dat ontroert me ontzettend. En dat is aan jou te danken. En daarvoor dank ik je dus ook. En ik hoop dat het in Friesland net zoveel aanslaat als het hier nu in de studio heeft. En jij inmiddels ondervonden hebt, begreep ik, met je zoektocht naar bijval. En ik ben er trots op. Dat kan ik je zeker zeggen. Ik ben er ook ontroerd door. En ik denk dat het Friese volk, want het is een volk, het is niet een stelletje provincialen bij elkaar. Het is een volk met een eigen taal. Ik hoop dat ze zichzelf ook vinden
in deze nummers. Want daar gaat het vaak om. Je kan een liedje schrijven, een liedje zingen. En het kan over jezelf gaan. Maar uiteindelijk moet het gaan over iets waar mensen zichzelf in kunnen herkennen. En ik hoop dat, behalve dat ze zich herkennen als mens in de liedjes, maar dat ze zich ook als Fries herkennen in jouw hertalingen. Waarvoor nogmaals mijn hartelijke dank. En dan kunnen we denk ik maar één nummer nou jaren. En dan hield er hetzelfde loer. Grietje, zullen we het maar even doen? Zeker. Live in Noorderwin. Lid boeten, de stwarm wie nou maar razen, want we hadden loeken vast. Alleen vertezen in mijn twijfel maar betiet, uw keuken schimmet nog geen rest. De kranten uit de bus, de theeklut zeftjes bruin. Ik roek de azem van de warme broodjes als ik naar het oorjocht struin. Want soms viel ik me onwis en de tijd raast is voorbij. Maar ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof mijn trouw ondij. Doe luister nog even, dus ik ga naar poppen en kroep die nog eens lekker aan. Doe glimkust, doe we straks de lezers on de boskin of kuier je langs het woeste stroom. Oeren lekker omhing je van werk en plicht bevrijd, toch wordt mijn holle maar net skin, want ik denk en viel weer die onwissigheid. Is de gere us gewoonte en viert het nog wel vrij, maar ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof mijn trouw ondij. Ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof mijn trouw ondij. Dien hoon omklam het minus, de bosk is roeg en jestig, de stormwien blaast in huis gezicht. Kind droeg het triep meer om, te gere vlucht huis in, de boetendoor slacht mooie rotklap dicht. De kemer smout en smoek, het vuur brandt in huis kachel, ik kroep die on, wat geet er om in tij. En de stormwien helpt om, een bolder door de kruiden, die onrest boeten door, die natuur zit ek in mij. Maar geen stormwien ken u zo, want de liefde viel als wissigheid. Jep in mij, ik al is er altijd twijfel en alles gaat voorbij, maar ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof mijn trouw ondij. Ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof mijn trouw ondij. Want je bent het altijd wist en alles gaat voorbij, maar ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof mijn trouw ondij. Ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof mijn trouw ondij.
Piekenvel. En nog een keer Piekenvel. En wat een prachtige finale. Want deze prachtige Miggy. Noordwien is er nog net, maar wij sluiten nog wel het project in. Want het project is clear. De cd is clear. Je kan hem keepje. Meer reclame. Mij zit ik net voor me. Dan kijk ik donder met de baas. Maar het is een prachtig mooi document worden. Met echt nog de hele mooie Friese taal daarop. Het was mij een ontzettende eer, meneer De Groot, om u te mogen ontvangen hier in mijn programma. Dat vind ik echt heel mooi dat u er was vanmiddag. En manager Anja, ook dank je wel voor je komst. Ik geef jou ook een hand. Wat mij betreft tot de volgende keer. Succes met de muzikale vrienden. Ja, we gaan februari gaan we weer verder met de Vreemde Kostgangers. Ja. Het hele land door? Ja, we komen ook Leeuwarden. Ja. Leeuwarden komen ook, ja. Onder andere, maar ook komen we ook in andere Friese... Drachten zou kunnen, Heerenveen misschien? Wereldsteden. Ja, mensen moeten gewoon even naar de site kijken. Ja, we komen in ieder geval in Leeuwarden. U blijft lekker spelen. Ja, zeker. En daar gaat het om. Toch? Goeie terugreis straks en dankjewel. Ja, dank je. Kees, dank u wel. Fantastisch project. Nou even clear of Eerst wel, ja. best nog ontskruwen? Of, Altijd. Ja, hè? Ja, altijd. Maar eerst even clear. Ja, ik heb je voorstellen. Mijn complimenten. Goed in, dank u wel. Ik ga naar de muzikant, maar daar draait het goed om. De muziek. Grietje, Marek, de muzikanten hier van de groep. Dank. Wie echt fantastisch. Ik Adrie en de orenartiesten. Piekenvel, dank je wel. Bedankt, mooi dat we er wijzen mochten. Zit het tot de volgende keer? Onder een keer. Gaan we nog één ding. Want iemand weer er net, helaas, hij kon er net bij wijzen. Maar hij doet wel mij in dit project. Dus ik nog een mooie clip van maken. En ik denk dat is een mooie afsluiting, namelijk Sipke de Boer. Hij doet Boudewijn de Groot in het Fries. Op de Frieske marren in de simmertijd varen Fjetje bruine zuilen in een mooie Scootse street. De vakantiebureau die laken me lang aan. De bouwvak in beginnen en dat zinnigt mij oza. Want we praten en we jongen en we luidje meer als oors. En we varen uit de haven naar de beek. Maar voor de noos. Uit on het roer, uw mem stiet voorop. Het anker oer de reling, nou maar wacht je op het schot. Verrek, er komt een Duitser, hij ankert voor uw snoos. Hij zaait wat oer de oorlog en uw mem die schudt wat boos. Het eerste rek nooit poppen, de jouwer voorop. Dan hussen en het mansje mooi het overval op de kop. Het veen dat giet uw stuurboord, een hele bisse slag. Akkeren met wat zijn die loeken bij de rede vlag. Op de Frieske marren in de simmertijd, in de weekend dat de radio op Omroep Friesland stiert. De kruiskut de lemmer krijgt voor Jennevoort. Dus mem die pakt haar vest, het oude meisje wordt wat koud. Want we praten en we jongen, we gaan willen op de markt. En onder bij de tonnen zielt de scootje van lang waar. De Duitser hij sleept, us huid erop, donderop. Us mem die baan een vinger aan en pannen maar iets op. Maar daar komt het Zuidwest ook in de vierte alweer aan. Drachten plegen de jou, dat op uw zuiver wat we doen. Blinder het verspant bij de hege tom. Gjalt die erde grazen, kun het trekt of giet erom. Het stadskip moet nooit poppen, de Finnische lui erin. De laatste rek wordt spannend, maar je flinke poesterwin. Op de Frieske marren in de simmertijd, dan barst het van de wil en win de meesken altijd blied. Daar komt uit de die de winnaar in mijn eigen. Maar steeds die wordt net eerste, want nooit grauw luidt er te leeg. Had de maar dan jongens we kalmen zijn, de dauw die komt er aan. Ja, ik wil de oer het wetter in mijn mooie Friesland. Mijn Friesland, mijn Friesland, mijn Friesland.
Ja, prachtig. Dat is weer natuurlijk Sipke de Boer. En een mooie afsluiter in ieder geval in dit seizoen van dat mooie project dat we van een beetje wijdwijdig bestelst in haar Friesk. Boudewijn de Groot in het Friesk. We hadden zo gewoon Bob Dylan en al die horenbands en acts en mam. Maar deze mij er ook zeker wezen. Wij blikken ze nog even om op de week ervoor. Muzikaal doen we dat, maar ook met de vloggen de beeld bij haar in ieder geval. En ons kijken gewoon even lekker genieten van de live muziek van Vliene Wieke. Dat weer van Tess en her Highway Patrol. En de vlog is van Regina. Well, down in Mexico, there's a stranger little cat that I know in a honky tonk on the outskirts of town, where the music's high and the light is turned down. Blue moon, baby. Hey, yes, blue moon, baby. Well, standing in a dark corner, he wears his shirt, it's wrapped around real tight. He looks into your eyes and you realize that you don't feel well and then wrong is right. Blue moon, baby. Hey, yes, blue moon, baby. Won't you buy me a shot of tequila? Won't you buy me a glass of wine? I can sit with you for an hour or two. Would you like a little bit of my time? Yes, blue moon, baby. Hey, yes, blue moon, baby. Get 'em, boy. Blue moon man will make you wear a purple heart. Blue moon man will tear your heart apart. Blue moon man will take your money if he can. Turn around and find. Inderdaad. Live muziek van Vliene Wieke, weer dat Tess en haar Highway Patrol. En dan straks nog beeld bij het internet of televisie. Je komt de cameraman. Herman, hoe is het? Wie is er onder de koffie? Ja, ik wil onder de koffie, ja. Bist u ook al iets te letten, hè? Soms, hè? Ja. Soms. Nou, geef me nog de koffie, want we gaan nice. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutem. Hulp nodig! Vastgelopen deur. In 6 stappen heb je een nieuwe. Je kan het zelf doen, samen doen of helemaal laten doen. Kies het type, de stijl, de kwaliteit, de afwerking, veiligheid en het gemak. Meten, maken en monteren aan huis. Multimate of Hubo helpt. Je moet thuis zijn, want je wacht op een pakje. Maar je wil in het stadion zijn, met je maatjes. En shit! Ja. Je wil zo graag thuis zijn, als je kinderen van school komen. Hé jongens! Maar je moet overwerken. Alweer. Met de Ring Video Doorbel kan het allebei. Zie, hoor en spreek met wie er voor je deur staat, waar je ook bent. Gewoon op je telefoon. Verkrijgbaar bij Ring.com of de betere retailer. Voor iedereen die niets heeft met elektrisch en liever gewoon een Golf rijdt, hebben we goed nieuws. Een Golf met maar 4% bijtelling. De Volkswagen e-Golf. Dat is de vertrouwde Golf met de E van elektrisch. 100% Golf, 100% Volkswagen. De e-Golf is per direct leverbaar en je rijdt hem al vanaf €42 bijtelling per maand. De Volkswagen e-Golf met 4% bijtelling. Wat wil je nog meer? Voor een nieuwe Volkswagen ga je natuurlijk naar Autoland van den Brug in Drachten, Heerenveen en Sneek. Omroep Friesland. Oostemt op dij.
Aanzien nog het feest met Ronnie Ruisdaal onder oren en de Ladybirds. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Dieter Seijns. Tuinbouwbedrijf Hartman in Sijsbierum had zelfs een prima positie. Het is de situatie bij het memmenbedrijf, de Fruit Farm Group, die het net zo solide is. Dat zou het vakbond CNV in reactie op de faillissementsaanvraag die de Fruit Farm Group die had voor Hartman. Dat de tuinbouwbedrijf oernam was, 2 jaar had het er altijd onrustig geweest. Begin dit jaar is er nog reorganiseren. Nevens het CNV die je voor de simmervakantie blikken dat de Fruit Farm Group mij zwier verlies draait. Het boen hoopt op een goede oernamekandidaat voor Hartman. Nevens het memmenbedrijf binder al een peergadingmakkers. Burgemeester Gebben van Diets Jerkstradiel wil zo gauw als mogelijk met de oppositiepartijen in de rieën praten. De volslijne oppositie stapte juist op doet de begrutting voor Takomier behandelen waard. Ze wonen zijn litten dat ze haar net fine kennen in die begrutting. Ze vergelijken die met een doolhof dat ze haar wij net in fine kennen. Gebben loekt hem die kritiek aan en wil er oer in peteer. Ze hebben een signaal, Joen. Dat is een serieus signaal. Dat neem ik maar als riedsvoorzitter echt wel ter harte. Hoe het correct oplost worden, maar dat maar we echt de komende periode verbroeken. Het monumentale oerwerk van de Tjerkentoer in Weidum zal takomvreed voor het eerst in jaren wel uitmaatje. De 16e-eeuwse klokken wienen in minne steed. Het verbeteren ervan wie duur en worden lang, ook omdat de Tjerken zelfs net genoeg yield hier. Uit fondsen en bijdragen uit Weidum zelfs is yield bij elkaar gebracht. Het oerwerk wordt hersteld en er komt ook een automaat bij omdat het te zwier is om het met de hand op te winnen. Oud-Kamerheer en oud-rechter Rink Wegener-Sleeswijk is al de baas die verstoorn. Hij is 78 geworden. Wegener-Sleeswijk wie rechter en had ik vicepresident van de Ljouwte Rechtbank West. In 1994 was de Kamerheer van het Koninklijk Huis. In die rol wie er onder andere belutsen bij de organisatie van bezitters van de Koninginnen om Friesland of orenleden van haar familie. Jonkers in Kamerheerskip hier Wegener-Sleeswijk ook orenfuncties. Zo wie de voorzitter van het Fries Scheepvaartmuseum en secretaris van de werkgroep Maritieme Skiërtnis. Het waar dan. De loft is broen, er is kans op rein. Er zit een matige, vrij krachtige zuideestelijke wind en het is een graad als 9. Morgen eerst wie het waar, middags is het droog en komt de zin er mogelijk bij. Het wordt 14 graden, snijn geregeld rein en dan wordt het 13 graden. Gezond met Kruidvat. Op zoek naar A-vogel in Ginavors? Wij helpen je. Nu bij aankoop van €10 aan A-vogelproducten gratis knijp douchegel ter waarde van €6,99. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Actie met uitzondering van geneesmiddelen. Moet je horen, Aangenaam Klassiek is weer verkrijgbaar. Met veel voordeel op klassieke muziekcd's. Een mediaboek met 2 cd's, een cadeaukaart en een uniek geschenk over muzikale hartstocht en liefde. Kijk op aangenaamklassiek.nl. Yes! Waanzinnige woonweken bij Woonexpress. Nu 10% korting op de leukste meubels en accessoires. Dus profiteer snel. Kom naar een van onze winkels of shop op woonexpress.nl. Yes! Woonexpress. De leukste woonwinkels van Nederland. De R zit weer in de maand. Dat betekent herfst. Storm, brekende takken en rammel de bammel. Gelukkig is er de Univé autoverzekering. Dus bereken jouw premie snel op univé.nl/auto. En vanaf €4,55 per maand heb je er ook pechhulp bij. Univé, daar plukt u de vruchten van. Yes! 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 Woonexpress. De leukste woonwinkels van Nederland. Heb je al een staatslot voor 10 november? Niet? Nou, dan loop je een heleboel voorpret mis. De gedachte aan wat je allemaal zou kunnen doen als je wint. Misschien zelfs wel, waar blijft die trommel? Ja, die bedoel ik. De jackpot van 7,5 miljoen. Stel je voor dat die op jouw lotnummer valt. De 10e kan het gebeuren. Staatsloterij. Koop nu je staatslot in de winkel of op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. En welkom bij het laatste Jel Oerelweg van het muzikale dwarsplein Noorderwien live. Daar we intussen echt een soort wereldverskouwing hoorn hadden. Er zijn een soort tektonische platen verskoot van Boudewijn de Groot. En het hele project dat is richting cafégang. En ik haal je weer Nijmegen in de studio. Let je met me jaren! Daar kom je bij. Brandenburg. Oh, dat is wel een mooi plaat. Ja, zeker. Ben je de safvolle mensen? Heel soort. Ja, ik had het gevoel dat het maar een peer binnen. Nee, dat valt wel mooi. Ja. Nou, je bent kijk even een getuige geweest van hoe dat je soms achter de schermen gaat op Vredenmiddag. Dat met al je kabels, aansluitingen, muzikanten die mij een soort verwilderde blik van hoe komt het al je? En volgens mij komt het goed. En dan zitten wij op te draaien platen, door wordt nog eens een keer extra oer. Maaike en Fokelien, welkom. Ja,
Eerst even... ja, het is weer de kop, hè? Klopt, ja. Ja, zo is het ook. Hey, vertel het verhaal maar even. Je bent de Ladybirds. Klopt. Hoe lang ben je al bezig? Ja, hier nou. Al langer in blazerssecties, maar moest niet waan, ja, hier. En hoe dit zou ontstaan? Nou, we kregen echt mijn Christ, konden we ergens spelen. En ze wilden eigenlijk een band hebben en het wie maar heel weinig hield wie. Ik zei, nou ja, we willen komen, maar ja, dan komen we maar eens bij. Ja, voor heel heel. Eigenlijk bezuinigen we nou op de band. Ik heb een keer maar zien spelen, want ze bezuinigen altijd blazers. Dus, Goed, maar dan je zitten en dan betinkt wel van een beetje jazzachtig of oors. Of ben je maar te experimenteren best eerst? Beetje experimenteren. Gewoon die klanken van die blaasinstrumenten vind ik gewoon heel mooi. En dan wat ritmes eronder en dan daar wat broekformaatje. Ja. Je speelt de saxofoon of een soort dit? Dit is een tenorsaxofoon, dit is een Buescher, die 52. Wauw, Ja, hoe best daar ook aan? Ja, van een oude bluesartiest uit Den Haag. Ik heb hem kocht, die hield nedig, ja. Hey, en is het improvisatie, protten of staan de noemers die je aan spelen het toch wel helemaal vast? Het is wel ambitievast, maar ik wat improvisatie. Het verschilt wat, want we hebben wat nummers aan met gitaar erbij en zang, net Maaike Sjonkt, dus van alles wat. Ja. Komt deze uit 1952 of net? Nee, deze is trompet, hè? Ik zou het net weten welke hier eigenlijk. Ja. Dus, Is dit ook nog bij bepaalde types bij trompetten of net? Dat is verschillende saxen, hè? Ja, dit is gewoon een trompet. Dat is de meest gangbare trompet. Ja. En lekker frieken dus? Ja, onder oren. Onder oren. En je viel goed om gewoon lekker spelen? Ja, we hebben een beetje een bord zien, zoals je weet, inderdaad. Maar muziek. Nou, je hebt het podium voor. Als Jim zegt dat je hem de kliffen binnen, dan jou ook de studio in. We praten straks nog even verder. Hoe heet, had het eerste nummer een titel of zo? African Sun. Okay. Ik vertel straks alleen een beetje hem spelen gerne. Er is ook nog een mogelijkheid om hem net alleen van Mickey hier live te zien, maar ook nog op locatie. Dit binnen de Ladybirds.
Dat bewijst me dat we voor alle mensen en alle soorten muziek absoluut een podium bieden willen hier in Noorden Real Life. In dit geval met de Ladybirds. Ik ben even naar het verhaal daar, want er is namelijk, je bent een onderdeel van Jazz and Taste. Dat is in de Twabaksmarkt in Leeuwarden, in een aantal restaurants. Ik voor het even nemen trouwens. Shoddy, Perry Orion, Post Plaza en Soray. En ben je een van die locaties zie je hem spelen of doe je hem alle locaties? Een van de locaties. En dan spelen we 3 keer 20 minuten. En dan elke keer komt een groep bij ons langs. Dus iedereen gaat eigenlijk langs elk restaurant. En in elk restaurant is er een orenband te staan. Oké, dus het is een gerecht en een orenband. Ja, dus je blijft net achter de tafel zitten, maar echt even een voorgerechtje en dan weer terug. En dan hebben we in beweging, dan valt ze uit die sliep. En dan is ze naar het volgende. En dan krijg je weer orenmuziek. Ja, en je bent direct, maar wist toevallig wat er meer spelen? Ben er wat mensen uit Snitswij, volgens mij van het Atrium, een jazzgroep. Ja, zeg ik, ja. En nog een hele goede zangeres. Ginge, zal ik het zo goed uitspreken? Ja, ik denk misschien wist de goede uitspraak, maar hij zal lezen. Nou, Ginge in ieder geval, een hele goede. Ja, een hele goede zangeres. En volgens mij het Paul van Batenburg trio, zie ik het goed, volgens mij. Ik keur het voortgoed. Wanneer is het eigenlijk? Het is 9 te midden. Ja. Jazz and Taste. Jij er mij die in of niet? Ja, we hebben 2 vrienden mij maar dan mijn orenbezetting. Ja, dat is nou echt maar zijn baan. Ja, maar die band ontslaan, hè? Dat is ook zo. Maar, hey, even nog je pijn, want je bent dus lekker aan het frikken, sinds een jaar leren echt aan het spelen dus. Maar ik lees ook nog iets dat ik wil op een Faroe-eiland West wie daar noemen te schreeuwen. Ja, Maaike is dus ik denk hoe lang is de West? Een jaar hier. En daar had Maaike in dat nummer schreeuwen en toen kwamen ze weer terug en toen werd ze vregen van, was het nog een keer, was het vreugd om te spelen? Ja. En toen hebben ze maar de Ladybirds is misschien wel een leuk idee. Want we spelen ik nummers die Maaike dus echt skreund had. Op het eiland. Ja, maar maak even wat meer van weten. Was wie dat een soort muziekreis, was dat niet een haast of een muziekvakantie? Dat is een jaar eerder wel heel lang trouwens. Maar. Ja, nee. Ik kijk geen huis meer, ik kijk geen werk meer, geen relatie meer. Toen dacht ik, dan kijk ik wel naar de Faroes. Ja. Zal ik gaan het wel? Ja, dat zou ik zeggen. Ja. Dus ja. En maar de beste echt letterlijk zitten in een lekker muziekmeidje dus. Ja, dat was net de bedoeling, maar het enige muziekinstrument in het huiswerk zie je een gitaar. Ik denk, dan moet ik maar gitaar spelen, want ja. En koest dat al? Nee. Nee, want ik ken die net als een gitaarspeler. Nee, klopt. Ja. Nee. Maar out of the box en je moet alles een keer gedaan hebben. Precies, ja. Ik waar van de morgen wekker en denk, waar ga ik nou bij jou op zijn? Ga ik regelmatig, hè? Ik ben al wat ouder dan jij, maar ik denk, ben ik nou weer onbegang. Uiteindelijk hoop ik dat het goed hoort. Tenminste, ik leef nog, dus... Daarom, ja. Alles is relatief. Dus in ieder geval dik 50 maar. Goed, het is niet Faroes, het volgende versje. Tenminste, een couplet in het Faroes. Als die taaldeel dus wat leert? Een beetje, ja. Okay. Ja. Hoe heet het? You Fly. Dat is net... Nee, maar... maar als ik goed oplest... Oké, dames en heren. Nou, komende snij dus in Ljouwert. Kist die er volgens mij nog wel op. Ja, jou straks dat adres nog wel even. Jazz and Taste. Maar geweldig dat je hem er binnen. Want creatieve geesten binnen altijd welkom hier. Live in Noorderwien. Ladybirds.
losing her freedom like never before. One broken wing recovered her love. Finally she found a reason to give. Love is around, look at her smile. Wauw. Ladybirds, ze ben wat te vinden op Facebook. En komen de snijn dus bij Jazz and Taste. Zorg even op Facebook of op onze site. Ik weet hoe het precies in elkaar zit met kaarten en dat soort dingen. Maar het is dus per ronde een oor-etablissement en een oor-act dus. Oren-act en oorgerecht, ja. Wat ben je plan hiermee? Studio, opnames of gewoon lekker frieken en snel nog wat spelen? Nou ja, op zich moest ik uiteindelijk een plaat nemen, is ook wel leuk wezen. Maar eerst maar eens wat nummers via de scrouwen. Blauwe pruts en biatje. Goed, dan kom je weer een keer weg? Yes. Deal. Best. Ik vond het hartstikke mooi. Dames en heren, Ladybirds, jawel, Jazz and Taste, in Ljouwts, komende snijn. En ik doe achter de bar. Mike Remendel, ja, ik ben Remendel, want mijn grote vriend Ronnie Ruisdaal, dames en heren, allemaal applaus. Ja! Ronnie, hoe is het met jou? Ja, met Ronnie. Ik heb je altijd tijden niet meer gezien. Ik ben een tijdje niet hier geweest, hoor, maar onkruid vergaat niet, dus ik ben er nog steeds. Nou, je ziet er niet uit als onkruid, hoor. Het pakje is weer fantastisch. En vooralsnog heb ik er weer geen woord van verstaan, zolang ik ook al hier ben. Ik ken het enige wat ik verstaan heb is Bart en de Groot. En daarna heb ik echt, ik vind het een mooie taal, maar ik ken het nog steeds niet. Nee. Ah, we vergeven het je nog steeds, hoor. Nee, ik ben niet kwalijk. Nee. Hey, nieuwe single uit? Ja, dit is een nieuwe single. Ja. Dus dit is de nieuwe single. Ik ben nog steeds de koning van de Polonaise. Dus voor de mensen die hier nu zijn, is het even een kleine ommezwaai, zal ik maar zeggen. Want het is het einde van de serene Friese rust in Noorderwijn. Want het dak gaat eraf zometeen, dus dat is de bedoeling. Ga je mee? Kom. Ik ga je naar de microfoon brengen. En het kan ons het schelen. Je bent er wel wat gewend. Dus ja, wij noemen dat dan rock'n'roll, maar jij noemt het gewoon feestje vieren. Dit is een microfoon. Wil jij nog even een soundcheck of zullen we gewoon een feestje bij je bouwen? Nou, volgens mij gaan we gewoon even kijken. Deze doet het ook. Dames en heren, kunnen we even staan? Ja, goed zo. De studio is voor jou. Ja, ga je gang. Goed zo. Dames en heren, mijn naam is Ronnie Ruisdaal. Ik ben de koning van de Polonaise. Dat betekent ook dat ik graag met jullie, hoe lastig het ook lijkt, toch heel graag een heel klein Polonaisetje wil lopen. Dus ik zou zeggen, degene die trek hebt, ga lekker in de benen. Ik heb wat hulpmiddelen hier bij me in het koffertje. En wat mij betreft mogen we starten met het verhaal. Alsjeblieft, schat. Deze geef ik vast aan jou. Ik laat me eerst even aankondigen door een professional. Dames en heren, ja? De koning van de Polonaise. Oké, Willem, ga jij voorop in de Polonaise. Doe maar. Ik ben de koning van de Polonaise. En vraag je vriendelijk, sluit maar achteraan. Want in de Polonaise is iedereen hetzelfde. Omdat de neuzen dan dezelfde kant op gaan. Oké, dames en heren, kom maar even een handje halen hier bij Ronnie. Het is nog lang niet afgelopen, het gaat pas eigenlijk nu beginnen volgens mij. Van harte welkom bij Noorderwijn, hier alsjeblieft schat. Ook nog een handje voor deze mevrouw, ook voor de fotografen, alsjeblieft, komt u maar. Ik ben de koning van de Polonaise. En vraag je vriendelijk, sluit maar achteraan. Ja, want in de Polonaise is iedereen hetzelfde. Omdat de neuzen dan dezelfde kant op gaan. Doe maar. Ja la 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 la. Er mag gezongen worden. Leuk hè dit? La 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 la. Ja la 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 la. Iedereen raakt verstrikt in de kabels, maar dat mag niet uit. En lopen in een sliertje werd al snel een beetje saai. Dus keer je nu maar om, ik zeg een halve draai. De koning heeft gesproken van je hup, holla die een. Handjes op de schouders en loop maar lekker mee. Ik ben de koning van de Polonaise. En vraag je vriendelijk, sluit maar achteraan. Ja, want in de Polonaise is iedereen hetzelfde. Omdat de neuzen dan dezelfde kant op gaan. Hier volgt een mededeling. Ik ben op zoek naar 2 vrijwilligers.
Die met z'n tweeën de handen tegen elkaar een poortje maken. Waar de Polonaise doorheen kan. Zo'n ouderwetse poort uit de jaren 60. Ja, helemaal goed. Doe maar. Ik ben de koning van de Polonaise. En vraag je vriendelijk, slaat maar achteraan. Want in de Polonaise is iedereen hetzelfde. Omdat de neuzen dan dezelfde kant op gaan. La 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 la. Leuk hè, onderal Friesland. Daar moet je bij zijn. Omdat de neuzen dan dezelfde kant op gaan. Omdat de neuzen dan dezelfde kant op gaan. Hartstikke duidelijk! Een applaus voor jezelf! Oké, blijf nog even staan, dames en heren. Ik ben nog niet klaar. Mijn nieuwe single heet Alle Humpada. Daar hoort een dansje bij. Dat is bedacht door een basisschool uit Utrecht. Ik had er zelf geen dansje bij verzonnen, maar zij wel. Even kijken of ik dit omhoog krijg. Ja, dit krijg ik ook omhoog. Het dansje gaat als volgt. 4 keer stampen met je voeten. 4 keer klappen met je handen. En zwaaien. En dat is het eigenlijk. En het liedje heet Alle Humpada. En dat is een soort van Fries. Komt het. Alle humpada pada, alle humpada pada, tuturu tuturu la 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 la. Alle humpada pada, alle humpada pada, tuturu tuturu la la. En dat gaat een beetje snel. Alle humpada pada, alle humpada pada, tuturu tuturu la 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 la. Alle humpada pada, alle humpada pada, tuturu tuturu la. Wanneer we zijn begonnen, maak dan je borst maar nat. Het lijkt wat onbezonnen waar we vechten door omdat er kan maar één de winnaar zijn, een standje nog erbij. De rest die kan het zeker, want de beste dat zijn wij. En dan gaat hij weer stampen. Allee, hoempadappada, allee, hoempadappada, tuturu, tuturu. Allee, hoempadappada, allee, hoempadappada, tuturu, tuturu, la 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 la. Para, allium para, tuturu, tuturu, la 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 la. Allium para, tuturu, tuturu. 2. Hey, oh, hey, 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 ho, ho, ho. En we gaan klappen. En even stampen. En we gaan fluiten. En dan gaan we weer zingen. Allee, humpadappada, allee, humpadappada, tuturu, tuturu, la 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 la. Allee, humpadappada, allee, humpadappada, tuturu, tuturu, la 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 la. Allee, humpadappada, allee, humpadappada, tuturu, tuturu, la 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 la. Allee, humpadappada, allee, humpadappada, tuturu, tuturu, la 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 la. Allee, humpadappada, allee, humpadappada, tuturu, tuturu, la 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 la. Allee, humpadappada, allee, humpadappada, tuturu, tuturu. Zo, dat was de warming-up. En nu gaan we echt beginnen. Tuturu, tuturu, la la la. Dankjewel, dames en heren. Ronnie Ruisdaal, hij hoeft maar binnen te komen en het is feest. Dit weer echt grandioos. Maar dit is een nieuwe single, dus we moeten natuurlijk al even reclame voor maken. Ja. Ingewikkelde tekst. Allee, humpada. Waar gaat het over? Het gaat eigenlijk over... Het komt vanuit de sportwereld. Dit is eigenlijk een stadionliedje. Als je een vol stadion hebt, je zingt het couplet. En daarna zingt het hele stadion. Allium parapada, allium parapada. Tuturu, tuturu, la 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 la. Hij is nu uit? Het is voor de winnaars. Hij is nu uit. Ja. Zijn de plannen voor de komende tijd nog meer singles? Ja, komend jaar ben ik 10 jaar solo Ronnie Ruisdaal. Ben ik 30 jaar aan het optreden. Nog niet zo lang als Boudewijn de Groot. Neem de volgende keer een jonkie voor mij. En daar kan ik ook nog een beetje indruk maken. Je komt weer dus? Ik kom weer. Graag. Goeie. Mooi. Boetebrei en green cheese. Wat dat net is ik in? Is Kino Brug de Vries. En is geen Ronnie Ruisdaal. Dankjewel. Tot de volgende keer. Dames en heren, dit weer Noorderwiel Live. Op naar je weekend. Dag. Hey.
Wauw. Dan krijg je dankzij nooit door de kop bij, no? Ja. Wat zijn we doen? Dankjewel. Bedankt voor het begrip. Volgende keer kan je meer tijd en dan geef het ons. Ja. Nee, maar ik zeg, nee, dankjewel. Van de volgende keer, nee, maar dan zit je gewoon in de eerste uren. Dan kun je gewoon echt serieus. Ja, het is de eerste keer, dus ik dacht, mama heel totaal. Ik denk, dat is eigenlijk leuk. Ja, en dat vind prima. Ja, ik kan wel worden. Ja. Nee, weer een dramatisch of zo. En maar hartstikke denk, oh, het is hartstikke plank. Dat vond ik net. Zeker de eerste noemer, weer hartstikke oké. Ja, dat komt heel goed door. Ja. Het was heel goed, maar ik vond het eerste beter. Ja.